Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Brandbier, Nieuw Energy Systems, Mobiliteitswereld, Jan Linders, Wheeler en Airco Direct. Ja, maar zoals ze lopen nou, hè. God, alleen. Blij dat ik dicht tenminste nog heb, jong. Als morgen niet eens de boete met die avondklok. Ja, en als het dan vorig jaar, hè. In echt, in die tent, het paviljoen met duizenden mensen. Och, wat is dat gezellig. Ja. Het is wie het is, hè. Hey, goedenavond. Goedenavond, joh, goeiedag. Hey, joh, ik kom het brengen en ik kom het halen. Kijk. En wat ik kom brengen is dat je dit als aandenken voor het winnen van de LVK vorig jaar hebt. En dan heb je de Bart uit Paulus nog weer terug. Hartstikke bedankt, dan geef ik het aan een ander. Ik zou de Geer Ben laten. Ja? Doe mogen niet, want ik heb al een gast. De nooit mogen ze me hier laten, als ze maar. Oh nee, dat neem ik toch nog weer terug. Nee, dankjewel. Nou, veel succes, hè, bedankt. Jo, Hoi, hoi. goed, hè? Hoi, hoi. Hoi, hoi. Dat was gewoon vorig jaar, hè. Godverdorie. Limburg, snap ik in de arm. Snap ik in de arm. Weer zo'n schontelen! Zeg maar bitte. Er zijn 100.000 dingen. Zing! Het was te loven neem ik graag. Maar over één ding wil ik zingen. Wat is een nacht, zing je met me na. Want stel je voor, ik leg je tegen. En die vraag is daar, dat zit het nooit. En deze avond is gebleken aan de teken. Vriend tot de allerlaatste rug. Zeg maar met aan de komen. Dus op het glaas op de avond, vanavond en vannacht. Want het is een vaste avond en wat voor ergens van vriendschap gebracht. Er zijn al 100.000 zinnen, we verblijven kampioenen van de nacht. Dus trek nog een gooi van mijn vriend en mijn vriendinnen. Om te beginnen en op de rest wordt nog wel gewacht. Oh, die vuren! Alsof het glas op de avond, vanavond en vannacht. Want het is een vette vaste avond en was van ergens van vriendschap gebracht. En alles wat ik wou zeggen, maar ik nog 5 uurtjes af. We zijn vriend tot de allerlaatste rug. Dus op het gras op de avond, vanavond en vannacht. Ik ga wel 100.000 keer en nog meer, dat is weer op zo'n avond die vanavond gewacht. En we van 736.000 jaar, eerlijk waar, wordt nog nummer dit nummer gebracht. Een vriend, avond en de nacht. Die hangt van de lucht! Die hangt van de lucht! Die hangt van de lucht! En we gaan zingen! Ja! Dus op het glas op de avond, vanavond en vannacht. Want het is een vaste avond en was voor ergens van vriendschap gebracht. Laat die lazen maar lullen, laat de vazen maar vallen. We zijn vriend tot de allerlaatste rug. Dus op het glas op de avond, vanavond en vannacht. En laat mij nog even deze ogen beleven met mijn vriend tot de allerlaatste rug. Dus op het glas op de avond, vanavond en vannacht. Ja, onwerkelijk, dames en heren. Onwerkelijk. Die kolkende tent vorig jaar, het LVK van 2020 en echt
onwerkelijk dat we daar met 6.000 man bijeen mochten zijn. Ja, en nu staan ik hier in een lege muziekgieterij in Maastricht. Ja, leeg, mijn collega's zijn er, de cameramensen zijn er, de technici zijn er. Maar iedereen anders is toes. En niet zomaar iedereen anders is toes, nee, ook alle artiesten zijn toes. Die zitten hier achter me op het scherm. Artiesten, welkom in de uitzending! Ja, ze zwaaien, want we hebben een microfoontje zo gezet. We hebben het net gerepeteerd, maar dat wordt toch een beetje een ongerein volgens mij. Joep Verburgt, de snelste man van Limburg op dit moment. Met de Bertha Paulussenbeker, vers van Oud-Zusteren. Ja. Welkom bij die eigen LVK, Joep. Ja, dankjewel. Ja, we zijn blij dat het in echt nog doorgaat. Hè, want het heeft heel veel in de eer gehad uiteindelijk te kunnen staan. Maar ondanks corona toch een LVK. Er zijn nogal wat scenario's de revue gepasseerd, hè? Absoluut. We begonnen met plan A en bij plan Z zien we ongeveer gestopt. En daar zitten we vandaag in. En nou, ik ben blij dat het toch, ondanks dat het natuurlijk toch aan allerlei beperkingen onderhevig is, we toch de artiesten kunnen laten zien. En de mensen echt ook 20 prachtige finalisten kunnen voorschottelen. En uiteindelijk ook een prachtige winnaar van deze bijzondere editie kunnen begroeten straks. Ja, we doen alles corona-proof, hè? Ja. We hebben een hoop dingen van tevoren opgenomen. We hebben dadelijk bijvoorbeeld, ik noem dat de café-juries, die hebben we van tevoren opgenomen. Die zijn vanmiddag hier geweest. Ja. Die hebben vanmiddag netjes een puntje al voor de camera gegeven. Alles ook om te zorgen dat we niet met die avondklok in de war komen, dat er maar een paar mensen zijn. Nee. Alles coronaproof, dit LVK? Absoluut. En ja, we vinden natuurlijk dat we door absoluut nog niet achter mogen blijven en ook echt ook een voorbeeld moeten zien. En daarom zijn die plannen ook telkens gewisseld. Hè, want dan dachten we, nou, dan kunnen we misschien in een theater en dan kunnen we misschien toch aparte opnames maken. Maar uiteindelijk nou ja, zien we, zoals we er vandaag bij staan, zoiets hebben, toch een LVK kunnen gooien. En voor de mensen die willen metkijken naar de teksten ook, hè, en die de informatie over de artiesten nog willen doorlezen en die een scoreformulier eventueel nog willen bekijken, kijk naar www.stichtinglvk.nl en daar kunt je alles vinden. Alle teksten en zelfs een scoreformulier. De Bertha Paulussenbeker is indien hang. Dan mag op de ereplaats toch nog even zeggen, Bertha Paulussen, oerts de bedenkster van het LVK, zie wordt cultuurwethouder van de gemeente Geleen. En die vond toch, zit er maar vast aan neer, dat we in gans Limburg moesten genieten van prachtige vastelovensleetjes. En ze heeft het LVK geëntameerd. Ze is er niet meer, maar ze leeft voort in de prachtige trofee. Ik heb al eens beker gezegd, dat vind ik een beetje, dat werd er niet bij gemaakt door Appie Drielsma. Ja, dat is een kunstwerk en dat blijft jaar op jaar van de ene winnaar naar de andere gewoon. En degene die wint, die krijgt dan een mooie reddingsmedaille. Ze slit al een beetje in de heupen, is me al eens opgevallen. We gaan even toch nog uitleggen wie het allemaal werkt. We hebben vandaag 5 juries. De eerste, dat is de vakjury. Die gaan we straks aan het eind van het programma bekendmaken. Daarna zijn er 3 café-juries. Maar het zijn eigenlijk geen café-juries. En dan ook zijn Geer aan de beurt en mag Geer stemmen. En dat doen je via de sms'en. De sms'en kent je alvast ergens opschrijven. Je sms't LVK spatie 01 als je geleed je eindgeer een hert onder de riem wil steken. 02, 03, 04, 05. Zo verder tot en met 20. Mocht maar 1 keer stemmen. Als ze te vroeg stemmen, als ze niet wacht tot we hebben gezegd dat ze mogen beginnen, is die stem weg. Dus dan telt ze niet meer mee. Dus wacht tot alle liedjes geweest zijn. Wacht tot weer het stemmen gestart hebben. Tot Geer ook uw stem mocht doen gelden in het prachtige 45e LVK in het jaar 2021. Hè? We gaan eens even kijken, want we hebben een jonge dame zitten op het scherm. Volgens mij is dat deelnummer 1. Wie is dat, Nadine, om deelnummer 1 te zijn? Ja, geweldig. Heel nog meer. Fijn als eerste starten. We gaan ervoor. Du bent debutant. Je hebt een artiestennaam Soes. Waar komt Soes vanaf? Ja, Soes. Eigenlijk, Nadine is niet echt een pakkende naam. Dus ik denk, we moeten wel een eens gaat goots hebben. Dus ik dacht, Soes, dat lijkt jou wel op zus. En mijn zus, die helpt me gewoon om in het ruim woord te maken. En daarnaast, met de naam Soes, kunnen we ook nog altijd een duo waren. En tenslotte, Soes hield van Soes. Dus ja, dat is wel mooi metgenomen. Dat is een mooie combi. Leuk om nu gezegd te zijn, ook in deze LVK-finale. De bus niet de enige, er komen er dadelijk nog een paar. Volg het met. Weer kijken naar dit dadelijk in die clipje. Ik ga hem even aankondigen, want hier doen aan de mensen wat het gemaakt hebben. Rap erachteraan is de titel van het liedje uitkomend voor Hulsberg. Soes is de maakster, de zangeres Marijke Gijzen en Mark van Mullenkom. Die schreven het en het komt uit voor de regio Parkstad. Toch sticht misschien hier dat lekker ding. Laat me even weten als immers hem hier vindt.
zaal, ja, daar ben ik met klaar. Oh, hey, oh. Nu wil ik een mulke, toch stegen nog nat. Oh, hey, oh. Wie spreekt de weg hier, kom daaraan. Stuk samen met mij met. Misschien in de route vergis. Oh, hey, oh. Op weg naar de top, de afslag gemist. Oh, hey, oh. Of stijgt uit te springen, door op het buffet. Oh, hey, oh. Wie spreekt de weg hier, kom daaraan. Stuk samen met mij met. Hier ben ik nooit alleen, nooit alleen. Achteraan zit er als de lovers navigatie aan. Want het is weer zo wie mijn leven is wie. Het is weer is beleid het niet achteraan. Ja, rap erachteraan wordt het Soes uitkomend voor Hulsberg. Leedje nummer 01 als je erop wil stemmen. Dadelijk, maar nog niet en nog even wachten. Want we hebben immers zitten, de volgende kandidaat. Heb ze op onmute geduwd, Jo. Hallo? Jo. Ja, Jo zinnig zitten. Heb je moeten dobbelen voor wij in de uitzending mag komen, Jo? Want Niek is natuurlijk in België, of niet? Ja, maar daar een optreden nog in de Pony Express Club in Peer. Dus ik zeg dan gewoon niet wel. Hier zitten dan. Ik heb dat gehoord. Pony Express Club klinkt heel dubieus in mijn oren, eerlijk gezegd. Ja, precies. Hey, heb je net ook de beelden gezien van wie het LVK vorig jaar woont en echt met Jos Wakkers, uw collega en mitschrijver. Als ze nu die volle tentsuus, wat denken ze dan, joh? Dat denk ik dan. Onwerkelijk net bis toe te beginnen. Dus ja, niet te geloven eigenlijk. Ja. Niet te geloven. Missen die in publiek? Ja, dit is de 12e finale hoe we staan en dan ja. Nou goed, nu zit ik wel in mijn stoel. Ik zit er prima in, maar het is van 2009 geleden dat ik nog eens LVK heb gezien op televisie. Dus ja, het is even winnen. Ja, zullen we volgend jaar aanspreken dat we weer allemaal meedoen en er allemaal weer bij zijn in alle voorrondjes en finales en grote finales en weet ik niet wat. Met alle lui toes die nu kijken, die dan een keertje hebben gekregen van de stichting LVK. Zullen we dat aanspreken? Ja, ik denk dat niemand zijn zit, laat het zo zeggen. Hey, toch nog heel even, wat heb je met country muziek? Want er is een country nummer zo meteen. Ja, de kinderen onderhand. Ja, eigenlijk willen we eerder Jorgen Angers aan. Dat houden we nog niet gehad, de country nummer. Dus waarom niet? Ja, oké. Ik zie een plek op die cashje, de Bertha Paulussen trofee, die hele tijd gestangen. Hè? Dat is helemaal uitgesleten, dat heeft er al een paar jaar gestangen ook. Ja, je moet er nog een beetje plamuren morgen, dus, dat het weer glad wordt. Ja. Denk je dat er nog terug komt naar zuster? Nee, dat hoeft niet. Het is goed.
Goed. De sfeer hier geweest en prima. Ik ga hem Dat is aankondigen. Ik heb gezien dat je de line dance hebt geoefend. De lui wat toezitten. Die mogen ook met line dansen als ze dat durven en als ze dat kennen. Dames en heren, en neem eens zuidig. Ik kondig hem voor gaan. Niek Dirks, Jos Wakkers, Jo Huijnen schreven hem zelf. Voor Spik en Span. Uitkomend voor zusteren is hij paaf. Alaaf. Word je rap van een blamage. Want als vurig, keurig pakje voor hem op aas. En mijn vriendin hou geen zin om te naaien. Dus ik besloot om de verkleedjes om te draaien. En ik gisteren uit de kist, de spijkerjas. Ik dacht niet hoi, want voor te mooi liggen elke kas. En ieder zei, oh hoor alaaf, toen schut sie paaf de vogelaaf. Van middels boet, stuk naar roots, pavelaaf. En ik zeg pavelaaf, de vogelaaf, het is weer vastelovend. We plukken het gelukken op een zakje, gaan we plukt vanavond. Jo, ik zeg pavelaaf, de vogelaaf, het is weer vastelovend. We klakken met de hakken en we gaan er een pakken vannacht. Nog het chili met de familie, nog het café. Met dat cowboy voor, oh hoor, veel niet oké. Oh jee, ik dacht van die pants, die moest er af. Dus ik loop duchtig in een paaf. Maar ik zit in de shit, het is in de hit, pavelaaf. Dus ik zeg pavelaaf, de vogelaaf, het is weer vastelovend. We plukken het gelukken op een zakje, gaan we plukt vanavond. Jo, ik zeg pavelaaf, de vogelaaf, het is weer vastelovend. We klakken met de hakken en we gaan er een pakken vannacht. Voor alle blieën, voor alle jankers, voor alle cross-eyed wankers, everybody say hey oh, hey oh. Say hey oh, hey oh. Voor alle dunne, of met de pants, voor all the pigs who are my friends, everybody say hey oh, hey oh. Say hey oh, hey oh. Boze vrouwen wouden dansen op de bar, maar lange Ad, je hebt vuil gehad, wordt in de war. Hij zag dat dans is wel gaaf, maar paaf heeft flikkerde eraf. Het café dat wachtte, de vrouw die zachte, pavelaaf. En ze zongen, pavelaaf, de vogelaaf, het is weer vastelovend. We plekken het gelukken op een zakje, gaan we plakt vanavond. Ze zongen, pavelaaf, de vogelaaf, het is weer vastelovend. We klakken met de hakken en we gaan er in de pakken vannacht. Voor alle blieën, voor alle jankers, voor alle cross-eyed wankers, everybody say hey oh, hey oh. Say hey oh, hey oh. Voor alle dunne, of met een pants, for all the pigs who are my friends, everybody say hey oh, hey oh. Say hey oh, hey oh. En we zingen pavelaaf, de vogelaaf, het is weer vastelovend. We plukken het gelukken op een zakje, gaan we plukt vanavond. We zingen pavelaaf, de vogelaaf, het is weer vastelovend. We klakken met de hakken en we gaan er in een pakken vannacht. We klakken met de hakken en we zakken in de wak vannacht. Ja, dat leed je uit zusteren. Startnummer 02, Pavelaaf van Spik en Span. En Spik en Span schreef het zelf met Jos Wakkers samen, een winning team van vorig jaar. En over winning team gesproken, Fiorenza zit in mijn beeld. Hallo Fiorenza, wie is er in geholpen? Ja, gezellig. Ja, dan moet ik wel zeggen, ik zit niet in Gulpen, maar ik zit in Valkenberg bij oma. Oké, dus is bij die oma. Toch heel even, want ik zei winning team. Toen hebben ze al heel veel gewonnen, heel veel leedjeswedstrijden gewonnen. Ik heb ze eens even opnemen. Ja, dat klinkt meteen zo. Maar met de basisschool het KVL 2017, dat is toevallig 4 jaar geleden vandaag. Het TVK, CMC 2 keer, Jo Erensprijs. Dus ja, het is al flink wat. Ja, maar nog niet het LVK gewonnen? Nee, dat nog niet, nee. Zou dat met dit liedje kunnen gaan lukken? Ja, ik zou het echt begot niet weten. Ja, wel, de wedstrijd wel. De wedstrijd of ze een goed liedje hebt, ja of nee? Ja, oké, maar
als ze weet dat ze een goed liedje hebben, ze wil niet meteen zeggen dat ze dat nog wint. Dat zijn wijze woorden. Waarom zit zo bij die oma hier even toch vragen? Want die liedje heeft een speciale opdracht volgens mij. Klopt, ja. Het liedje is aan opa opgedragen. Dat is een week voor de release is hij helaas overleden. Dus ik wil nu eigenlijk zoveel mogelijk met oma samen doen. Goed, heb er het wel nog gehuurd voordat het overleden is? Heb er een liedje nog kunnen huren? Wat vond je ervan? Ja, of vond het super. Er waren ook aan het kijken dat de clip eruit zou, hoe dat eruit zou zijn. Dus daar waren we al heel trots op. Okay. Dus ik denk dat er ook wel mee aan het kijken is. Hij zal vast en zeker ergens met kijken. Ik heb die opa ontmoet een paar maanden geleden. En ik denk dat het een hele fijne mens is geweest. Bewaar de fijne herinneringen. We gaan heel even loes kijken naar de derde clip. Ik ben er heel even vanaf. Clip nummer 03. Voor Jorenza, die gaat voor je optreden. Dwayne Horbach schreef tekst en muziek. Uitkomend voor de stad Gulpen. Hier is van onder tot boven. Bij elk Limburgs meisje, bij iedere bronsgroene vent, zit hij ergens van binnen, een eigen wie stukje dat nooit echt gans went. Want als het kwikke gaat zakken, stiegt ons temperament. En dan neemt het bezit ons 5 dagen lang met, op elk hart weer voor 111%. Van onder tot boven, veel weer vastgelovend. Wie hierin begeleefd en het geluk wordt verspreid. Raak je niet goed gedorst, nooit doet je volle borst. Als nummer 1 in het geluksklassement. Van onder tot boven, beleef weer een ovend. Geef ze dicht over, dan raakt ze geheid. 4 dagen niet klogerswierd, afversierd, goed gevierd. Van onder tot boven, beleef weer dit moment. Dus geef ons een gooi rijden, een stuk of 11 voor mijn hart. Maar vastelovend niet vieren, dat kind ze vergeten jong, voor geen miljard. Al loopt die haven in Venray, over gropen die hart. Vanaf Zuid tot in Noord, jo in het gans dierbaar oord. Stoppen massaal ieder jaar weer kloor aan de start. Want van onder tot boven, puur weer vastelovend. Die hier in begeleefd en het geluk wordt verspreid. Raak je niet goed gedorst, nooit doet je volle borst. Als nummer 1 in het geluksklassement. Van onder tot boven, beleef weer de ovend. Geef ze dicht over, dan raakt ze geheid. 4 dagen niet kloorgezwierd,
En het horen Fiorenza met Van Onger tot boven. Jazeker, liedje nummer 03 in de LVK-finale van 2021. En hij zit er al klaar voor in Kessel, Pim van Wielik. Hallo Pim. Hallo. Wie zit in Kessel? Ook druk zeker, net zoals hier? Heel druk en vooral lekker warm, hè? Ja, de best tegenwoordig een duo met Chantal. Tenminste, als het over het LVK gaat. Wie bevalt het zo met z'n tweeën in plaats van alleen? Heerlijk. Gewoon op de bühne niet meer alleen staan. En dan samen met Chantal, dat brengt heel veel energie. En het is heel fijn. Is dat niet een beetje elkaar de vlegen afvangen, zo zal ik maar zeggen? Nee. Hey, een liedje geschreven door Stan Smeets, Jerome Lenders en Bert Lenders. Wie is die club tot stand gekomen? Wie is aan die mensen gekomen? Ja, Jerome schreef heel vaak met Stan. Al met Statesman en ook voor mij met Pim. En Bert, dat is eigenlijk nu deel. Hij schreef heel veel liedjes voor de Oud-Prins in Kessel. En nu ook voor ons. Ja, ik zie die vlag hangen van Kessel achter liggen. Ik moet nog denken aan het LVK in Kessel. In die enorme tent volgens mij gewoon dat woord. Dus daar denk ik met veel plezier aan terug. We gaan kijken naar eigen clip. Als je dat goed vindt. Ja, dat is helemaal goed. En dat is de clip van het liedje Ongerijn. Hier is uitkomend voor Kessel, Pim en Chantal. Ik weet het nog, de eerste keer. Het was goed, smaakte nog meer. Verenbruik, een boerenkiel. Alle kleuren, een geheel. Pap en mam sleepten mij altijd mee. En al snel won ik geen draai. Vast een ochtend geen gemis. Zolang ze door is wat dit is. We zijn samen onderijn. Vier het goed, vier het klein. Geef door en hoor je nieren. Ik weet vast een oven vieren. Vier het goed, vier het klein. We zijn samen onderijn. Maakt niet uit wie dat het is. Als ze vast een oven maar niet mis. Zat wat vast niet klopt, zolang dat dit maar nooit meer stopt. Er is meer een over te klagen, maar niet deze dagen. Van kleins af aan hebben we geleerd, ons grootouders hebben opgevierd. Vast een avond geen gemis, zolang ze dag is wat dit is. We zijn samen onderijn, vier het goed. Vier het klein, geef door en hoor je nieren. U weet vast een oven vieren. Vier het goed, vier het klein. We zijn samen onderijn. Maakt niet uit wie dat het is. Als ze vast een oven maar niet meer. Deel ik op, loop me zweven. Samen dansen met mijn leven. Zaal met bontje kleuren. Leef vandaag, laat het gebeuren. We zijn samen onderijn. Vier het goed, lier het klein. Geef door en hoor je nieren. Wie weet vast een avond vieren. Vier het goed, lier het klein. We zijn samen onderijn. Maakt niet uit wie het is. Als ze vast een avond maar niet meer. We zijn samen onderijn. Vier het goed, vier het klein. Geef door en hoor je nieren. Je weet vast een avond vieren. Vier het goed, vier het klein. We zijn samen onderijn.
Pim en Chantal, uitkomend voor Kessel en het liedje Ongerijn, liedje 04. Dus onthoud, ja, dat is een chic liedje van strakke stemmen, misschien wel op liedje 04. En voor liedje 05 komen we naar een prachtig aangeklede ruimte, want ik zie al die prachtige vastelovendsposters hangen. Dit jaar helaas geen vastelovendsposters, maar daar hebben ze een mooie collectie, Guus Kids, hè? Dank u. Hey, de Gijs met de fles, wat ben je aan het doen? Ja, wacht even. Ik ben nu langs de fles aan het wrijven. Ja, ik zie het, ja. Wow. Dat kan je doen. Ja, ik ken het al eruit. Ik kan wel een beetje. Ja, de Gijs komt op de fles. Hey, je hebt speciaal voor dit programma een nieuwe clip opgenomen. Wordt het nu uit, hè? Want die gaat redden aan een prachtige clip, toch? Ja, maar het kost nog beter, hè? Alles kent altijd beter, hè, Guus? Alles kent altijd beter. Nou ja, de vorige waren een verzameling van allerlei shotjes uit de afgelopen jaren. En kwalitatief kan ik niet zeggen dat dat goed toonbaar wordt. Ja, ik vond het een mooie clip, maar deze is nog mooier toch. Doe hebben ze al een keer in LVK gewonnen. Ger Hoofdwijk, wat neverig zit, mede tekstschrijver en componist van dit liedje nog nooit. Ger, het zo gaat zien, hè, dit jaar, hè? Ja. Het begon ervoor. Als de Lune wonen allemaal massaal bos gaan stemmen, dan komt het gans in orde, dat geloof ik. Dan komt het gans in orde. Ja, Thijs Ach zit er niet bij, maar dat is ook een van de schrijvers van het liedje waar we erg gaan luisteren. Het is namelijk een liedje uitkomend van Lemmerich, de Gijs uit de fles. Hier is Cartouche. Weer zaten toes, hij ze dat gedacht, niks veel te beleven. De nacht wordt dag, de dag weer nacht, alleen krijg om het even. Maar de geest vliegt uit de fles, ons kleur druk op de wangen. Jongste snaak en oudste bash, zijn nooit voor één gaat te vangen. Vlieg langs de fles, hou in de naam. Let op, daar komt de zwam. Daar komt de Gijs uit de fles. Weer zijn weer door, weer zijn weer terug. De Gijs uit de fles. Oud tradities nu gelukt. Weer gaan los. Het kent dat niks wel. Weer gaan los. Zelfde woord, nu je taal. Weer vieren die samen dit jaarlijkse abnormaal. Kijk ons nu toch eens hier zal lopen met alle nee en masker op. Zit ook dag in dag goed te hopen dat deze gekkigheid gauw stopt. Opnieuw strak fanatiek begint de duchte dagen. Onderhoud is nu te wiet, maar het spel kunt opbewagen. Vlieg langs de fles, hou in de oom. Let op, daar komt de zwam. Daar komt de Gijs uit de fles. Weer zijn weer door, weer zijn weer terug. De Gijs uit de fles. Al tradities nu gelukt. Weer gaan los. Het kent dat mensen wel. Weer gaan los. Zelfde woord, nu je taal. We vieren hier samen dit jaarlijkse abnormaal. Als toe de geest naar boete lees, dan gaan we strak met een op pad en vieren dit unieke feest. Ik weet het zeker, kom vroeg of laat. Dan komt de Gijs uit de fles. Een drukke stoom, doe heel ze komen. De Gijs uit de fles. Dat komt er aan. De Gijs uit de fles. Weer zijn weer door, weer zijn weer terug. De Gijs uit de fles. Al tradities nu gelukt. Weer gaan los. Het kent dat niks zo wel. Weer gaan los. Zelfde woord, nu je taal. Weer vieren hier samen dit jaarlijkse abnormaal.
zeker lekker rocken met de mannen van cartouchleedje nummer 05, de Gijs uit de Fles. En ze zitten er al klaar voor volgens mij de mannen van de Plekband uit Arendsgenoud. Heren, ik zie dat bij jullie ook de Gijs al een klein beetje uit de fles inkomen is. Ja, een beetje. Mijn fles is bijna leeg, maar daar heb ik even gedacht dat het even onder. Goed, dan mocht ze aan die van hem drinken dadelijk. Er zit toch in een bubbel. Goed, de Plekband debutant in de finale van de LVK. Wie vult het? Ja, dat vult allereerst heel goed. En dat vult ook wie kan nog wel echt mot zijn, hè? Dat af en toe eens een nieuw gezicht erbij komt. En ja, perfect is dat. Hey, en je hebt toch ervoor gezorgd dat Maurice Pluijmakers er een klein beetje bij kan zijn. Hè? Van de geliende, met de geliende uitgeschakeld is. Die heb je eigenlijk verslagen, hè? In de halve finales. Wie vult het voor Maurice, denk je? Nou, verslagen, daar ben ik het niet helemaal mee eens. Want dankzij Maurice Zinvrij, maar ik moet wel zeggen, zijn compagnon, meneer Vliegen, Roger, die woont twee huizen even mij. Daar heb ik 10.000 flyers in de bus gegooid. En pas voordat hij stopte, dus ik heb daar zoveel in gemieterd, totdat hij zei, ja oké, dan mag maar iets voor een liedje schrijven. Oh, maar hij gaat ook gegarandeerd op stemmen, dat weet ik 100% zeker. We gaan kijken naar een prachtige clip. De clip van de Plekband, Zo wie ze best, finalist nummer 6. Ja, natuurlijk geschreven door Maurice Pluijmakers. We noemden hem net al, uitkomend voor Arendsgenoud. Zo is de beste. De ene wil op bij 111 decibel. De andere ving een achtergrondmuziekgehalte hel. Kijk, daar zoekt de massa op en gooit zich in de boog. En ik ving een paar man aan de tabbel genoeg. Geniet maar van die mutje weer. Of breng een glaasje fris tegen op plezier. Zo is de beste. En uw smaak valt niet te twisten. Wie was de lovend wie dat wie niet past. Dat geeft gegarandeerd de meisjes pas. Die wordt van alles van die vinger. Die komen dicht de joeks niet brengen. En uw smaak valt niet te twisten. Zo is de beste. De ene vindt je trekken door de straat en magnifiek. De andere kent genieten van een plaats in het publiek. Kijk hoe geest in volle naad, compleet met hagepraal. En ik ben al tevreden met een hutje of een sjaal. De prins viert met iedereen. En de Einzelgänger dans alleen. Zo is de beste. En uw smaak valt niet te twisten. Wie was de lovend wie dat wie niet past. Dat geeft gegarandeerd de meisjes pas. Die wordt van alles van die vinger. Die komen dicht de joeks niet brengen. En uw smaak valt niet te twisten. Zo is de beste. Met z'n allen van hetzelfde, dat heeft maar weinig zin. Dat wordt toch eigen sleur. Dus geef het van mezelf, gooi het eigenheid erin. Dan hield de vaste lovend kleur. Zo is de beste. En uw smaak valt niet te twisten. Wie was de lovend wie dat wie niet past. Dat geeft gegarandeerd de meisjes pas. Die wordt van alles van ik vinger. Die komen dicht de joeks niet brengen. En uw smaak valt niet te twisten. Zo is de beste. En uw smaak valt niet te twisten. Zo is de beste. Ja, en als ik mijn oog heel even toe doe, dan zie ik toch een kolkende massa lui met van die schelkes voor dan Arendsgenoud op stuiden van andere plaats staan. Maar goed, het is coronatijd, waardoor het LVK wie het kent. En dat is Sua met prachtige clipjes van de artiesten. Pierre en Stuf is de volgende. Peter Francotte zit al klaar, maar waarom zit er op de achtergrond?
Dat is Pit, mijn zoon. Hey Pit, aan de Fanta zinnig, hè? Piep. Nou, smakelijk in ieder geval. Nou, dit is een goede vervanging voor de kameraad Stuf. Heb je moeten laten waar wij mocht zitten? Nou, Stuf, dat is heel gewoon van gang doen op die. Daar wil ze altijd vooraan zitten, dus dat doen we ook maar. Goed, ik ben vereerd dat je er weer erbij bent. Je hebt natuurlijk een aantal keer al aan die finale mogen ruiken. Dat heb je erin gestangen. Wordt het weer een stiet voor u, na zoveel jaar? Ja, dat soort dingen gaan anderen moeten vragen. Wij vonden van wel. We hebben er 2 keer al in mogen staan. En we stingen er zo de derde keer komen. En gelukkig is dat dit jaar gelukt. Ja, dat is met Mark van Mullenkom het liedje gemaakt. Wij hebben het idee van de verkeerde verkleden. Want ik kan me er van alles bij voorstellen. Het idee kwam van Mark van Mullenkom. Daar hebben we ergens september in contact met. Daar hebben we nog een liedje, daar een melodie liggen en een idee. En daar hebben we samen goed nog gekeken van naar de tekst. En daar is dit eigenlijk goed gekomen. Het grootste gedeelte was Mark van Mullenkom. En daar zien we hem nog steeds heel erg dankbaar voor. Nou, we gaan dadelijk allemaal genieten van een liedje. De verkeerde verkleiden. En nog één laatste vraag. Wie is het LVK, de finale en een keer in boksen? Ja, ik kan niet in de glazen bol kijken, maar het is altijd welkom in boksen. Ja, trek die plekplots maar eens een keer aan de jas. We gaan kijken naar Pierre en Stuf. Die zijn liedje nummer 07, de verkeerde verkleiden. Uitkomend voor boksen. Het liedje is geschreven door Mark van Mullenkom. En je zocht hem net in beeld, Peter Frankot. Gaat te drinken. Zo'n piratenpleitje in een sjoerkorset. En haar lang blond haar, dat leek nog mij te winken. Dus ik hofte naar dat prachtig silhouet. Ik greep haar om haar middel vast, me voelde alles in mijn hek. Door stink ik knalrood met de mond vol tijn. Het was de verkeerde verkleidje, met een prachtbelevenis. Wie ze dictijntjes wist ik tuur, ik zit mis. Het was de verkeerde verkleidje, maar de blik was een genot. We lachen ons samen op, nu het hier was de lovend is. Ja la, ja la la la, ja la la, ja la la. Ja la. En ik ging om zijn nek. Aan de gezichten om ons heen, zo ging het trek. Het was de verkeerde verkleidje, met een prachtbelevenis. Wie ze dictijntjes wist ik tuur, ik zit mis. Het was de verkeerde verkleidje, maar de blik was een genot. We lachen ons samen op, nu het hier was de lovend is. Het was de verkeerde verkleidje, maar de blik was een genot. We lachen ons samen op, hoe het hier was de loving is. Ons aan de joek aan de vlot was de loving.
Uitkomend voor boksen mogen dat Pierre en Stuf en de verkeerde verkleiden. In mijn kop hoor ik een enorm applaus van een hele grote zaal. Denk dat er ook maar bij, dames en heren. Ik hoor ook, vind je het nog allemaal leuk? Of pakken je ze in de arm? Of hoe zijn die handjes? Maar dat doen we allemaal niet. Ja, Bjorn daar zit wel gezellig mee te doen. Toch een vraagje nog grubbe voorzie. Moest u duk aan vreemdje uitleggen wat vastelovend is? Nou, er zijn er toch wel vaak van boven de rivieren die hele gekke maandag mee komen maken. En die willen dat beleven. En ja, dan nemen we die op sleeptouw. Bij ons in Grubbevoort is het een traditie dat ze altijd komen kijken. We nemen de artiesten mee. En dan wordt dat feestje gevierd. En gekke maandag is toch net wat anders als gewoon de vastelovend misschien wel. Want ja, gekker als dit ken eigenlijk gewoon niet. Ja, even uitleggen voor mensen wat er niet weten wat dat is. Gekke maandag is eigenlijk de vastelovend in 3 dagen. Dat doe je gewoon in 1 dag in Grubbevoort, hè? Ja. Gewoon, s'morgens vroeg, 7 uur roet, deur binnen, tent op de kop en laat gewoon. Ja, en dan nog gewoon een paar weken daarna de echte vastelovend nog eens een keer dunnetjes over, misschien wel in een buurdorp of zo gaat. Toen best een finale veteraan, dat is best wel druk in de finale gestangen. Wat wordt het nu in de allerbeste finale herinnering? Niet in slechtste, want die weet ik wel, maar wat die beste finale herinnering? Ja, die slechtste die vergeet ze nooit meer. Maar ja, wat was mijn beste herinnering? Ik denk toch, ja, op dat moment besticht de hoogste notering waar ik ooit mag komen. En ja, weet je, er wil altijd zo hoog mogelijk eindigen. Dat was bij besticht. En ja, dat bleef ons altijd wel bij. Dat momentje wat we toen hadden. We gaan kijken of dat nog een keer gaat lukken. Het zou zo maar kennen, want Martijn de Jong schreef samen met David Peters een prachtig liedje voor dich. Dat liedje mag ik nu voor aankondigen, althans de clip. Let op de man in het varkenspak trouwens. Björn van Berkel is hier, liedje nummer 08, Vastenavond is. Is het die brug op de top? Hij ze die gaan niet op, wie ze van Hoes vertrokken is. Of gij als pater van Hoes, maakt hem als zustertje toes. God weet wie dat gekomen is. Wat ze toch mij maakt iedere keer, blijkt dit betekent zoveel meer. Want vastenavond is veel meer als met confetti smieten. Veel meer als het verlangen, een verken te hangen en langer door een as verstandig is. Want vastenavond is veel meer als handen tapperieten. Wat in de leven is ook is, nee genoten is beslist met vastenavond altijd mis. Is het die wildvreemde mens, voor mij zo wazelijk kent, zolang het nergens een voorbij. Of zit de swing op die stoel, voor wie een horrorclown doet, nog en een nachtgezelligheid. Wat ze toch mij maakt iedere keer, blijkt dit betekent zoveel meer. Want vastenavond is veel meer als met confetti smieten. Veel meer als het verlangen, een verken te hangen en langer door een as verstandig is. Want vastenavond is veel meer als handen tapperieten. Wat in de leven is ook is, nee genoten is beslist met vastenavond altijd mis. Met dit als luxe joekt zich hij, u doet gebruik, wordt dit verstijd. Dus in geen 100.000 jaar zien we met vastenavond klaar. Want vastenavond is veel meer als met confetti smieten. Veel meer als het verlangen, een verken te hangen en langer door een as verstandig is. Want vastenavond is veel meer als aan de tapperieten. Wat in de leven is ook is, nee genoten is beslist met
loopt het altijd mis. Ja, zeker. Liedje nummer 8 wordt het Björn van Berkel en Vastenavond is. Goed, we gaan eens even kijken wie het met springlevend is. Dwayne zit aan de sterke drankzinnig. Of is het Ranja, Dwayne? Wat is het rungs? Lekker windje, Henk. Lekker windje, doe mocht zitten, best oud genoeg voor volgens mij. Een liedje over als schoonzig, is dat niet heel gevaarlijk, terwijl het nog lang niet als schoonzig is? Ja, inderdaad. Dat is inderdaad heel gevaarlijk. Ik zal ons bij deze disqualificeren, Henk. Nee, grapje. Ik denk, het liedje gaat over een normaal jaar. En ik vind ook dat vastelovend ook een beetje het vergeten van alle zorg is. En ook een beetje een liedje wat niet per se over corona hoeft. Gewoon ook in dit jaar. Want het liedje van LVK dit jaar zal ook een andere keer misschien gedraaid worden in de café. Oké, we vieren vastelovend gewoon wie altijd. Alleen ja, niet met allemaal samen, maar gewoon thuis in de huiskamer of aan de radio of aan de televisie. En met een lekker glaasje wien in die eigen bubbel. Dat hebben ze natuurlijk zelf geschreven voor Sianne en Dich, het liedje. Wat had ze in de kopjes geschreven? Of werd ze wel van tevoren voordat ze begint wie het ongeveer gaat klinken? Ja, wat hij in de kopie heeft geschreven. Nou, ik maak meestal eerst de muziek en daarna pas de tekst. Dus ja, dan hebben ze al een beetje de voorstelling erbij, zeg maar. En daarna komt dan de tekst erop. En dat ai-ai-ai-stukje, dat hou ik wel. En ik wist ook dat de vertaling moest zijn naar het gevoel wat ze op Aswoon zich hebt. Ai-ai-ai, ik heb kopien. Oh, is het dit doe ik nooit. Oké, ai-ai-ai, ik heb kopien. Of ai-ai-ai-ai, wat in de vieze hering. Dat werd allemaal bij Aswoon. Ik ga hem aankondigen. Springlevend stuit in de finale van het LVK als finalist nummer 9. Met een dikke knuffel voor Sianne is hij straks op als woensdag. We vieren vanavond weer volle partij. Al vergeten voor wie dat lang een klein detail. Maar straks op als woensdag klinkt ze gaan open, het knalt en het fonkelt volop. Ai, ai, ai. Het vastelovend met het bonken is nog steeds niet gestopt. Ai, ai, ai. Gans Limburg wil de voorsloeg 5 dagen terug gewoon in de tijd. Want achteraf kunt altijd pas verspied. Ai, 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 ai. We vieren vanavond weer volle partij. Vergeten voor 5 dagen lang een klein detail. Want straks op als woensdag klinkt ai. Altijd zit vast ergens ter wereld een 5 in de klok. Ai. En door hem de schaakte door doorsdagen lang niet gestokt. Ai. De allerbeste rij. En te believen bleek gewoon dat er geen betere rijen wordt naar huis te gaan. Vanavond weer volle partij. Al vergeten voor 5 dagen lang een klein detail. Want straks op als woensdag klinkt ai. Maar al dat is als woensdag lied is volgend jaar weer klaar. Dus dan bestel veel weer 11 beer en vergeet het door. En zingen ai. Vervieren vanavond weer volle partij. Al vergeten voor 5 dagen lang een klein detail. Want straks op als woensdag klinkt ai.
Ja, zeker. Sianne en Dwayne worden het, oftewel springlijvend met het liedje. Straks op als woensdag uitkomend voor Gulpen in de LVK-finale van 2021. Liedje nummer 9. En ik kreeg net commentaar via de voorzitter van de Stichting LVK dat mensen zich niet op het scherm aan de bubbel houden of aan de 1,5 meter. Ik wil het nog een keer toespreken en zeggen dat je dat moet doen. En Bert van Lier van Hondervelde geeft echt het goede voorbeeld. Want toen zit toch gans alleen in die woonkamer, hè, zinnig, hè? Ja, echt ongelooflijk. Die hebben me allemaal in de steek gelaten eigenlijk. Oh, veel zijn echt zo. Ik denk dat Vasselov het een beetje in de steek heeft gelaten. Nee. Daar links van u stond u op een scherm en daar ben ik hier blij mee. Dus we zitten wel allemaal netjes uiteen, dus mooi. Iedereen in zijn eigen bubbel. Honderveld, je hebt er al eens aan geroken, het LVK winnen. Wie Ger zou je dat nog een keer doen? Nou. Ja, fantastisch. Ja, leef vandaag. Maar ja, dat hebben we niet voor het zeggen. Maar ja, dat willen we nog wel een keer metmaken, zeker ja. Maar Chris, een commentaar op het liedje. Zeggen de mensen, ja, dat is een te gek liedje. Net zo goed als, ik zie het zo gewoon in beeld staan, groeten uit de vierstand. Nee, we hebben wel heel positieve reacties. Maar ja, de moet een keuze aan het begin van geef ze voor corona of geef ze viers maken. Wij zijn viersmakers, dus wij willen ook geen viers maken. En daarom weer zo'n liedje eigenlijk, toch wel. Oké, hier zijn viersmakers, er zit nu gebonje aan huis. Maar we gaan toch kijken naar de te gekke clip dat je hebt gemaakt van het liedje Dors is beter met fruit. Dit is liedje nummer 10, Hondervel, geschreven trouwens door Bas Keiltjes en Bart Storke, uitkomend voor de regio Midden-Limburg. Zelf eens proberen om een puntje te negeren. Als die kamer doorstond en doe eigenlijk moest gaan. Dit was de loving, dus don't worry. Morgen terug zeg ik gewoon weer even sorry. Want dorst is beter met fruit. Sorry, maar ik vind het zo zin. Om net te verkopen als de dag nog niet lopen. Dorst, dit is beter met fruit. Ik zag, ik kom op die naar huis zat. Echt om 6 uur ben ik toezat. 6 uur s'avonds voor mijn plan. Maar ik moet er 's morgens voor. Dit was de loving, dus don't worry. Morgen vroeg zeg ik gewoon weer even sorry. Sorry, want dorst is beter met fruit. Sorry, maar ik vind het zo zin. Om net te verkopen als de dag nog niet lopen. Dorst is beter met fruit. Schat die niet meer open, bleef toen maar moeten slopen. En toen ik word uitgerust, zong ik door de Brevenborg. Dit was de loving, dus don't worry. Morgen vroeg zeg ik gewoon weer even sorry. Sorry, want dorst is beter met fruit. Sorry, maar ik vind het zo zin. Om net te verkopen als de dag nog niet lopen. Dorst is beter met fruit. Ik heb voordat ik weer ging stappen van mijn vriend om op te knappen. Toen ontbijt op bed gehad, boete op de Wildermarkt. Dit was de loving, dus don't worry. Morgen vroeg zeg ik gewoon weer even sorry. Sorry, want dorst is beter met fruit. Sorry, maar ik vind het zo zin. Om net te verkopen als de tand op niet lopen. Dorst is beter met fruit. Ik heb hem toch maar erin gelaten, want ik had een goed idee. Nu heb ik hem opgesloten en ga zelf naar de café. Vandaag als ik dan toeskom, ach, geluid mich maar gerust. Zing ik keihelver en mens door de brievenbus. Ach, dit was de loving, dus don't worry.
Zoek ik dan nu echt net uit de Wals met Dammekoer? Het zal toch niet waar zijn, hè? Dors is beter met vriend liedje nummer 10 aan Hondervel natuurlijk uitkomend verhalen. Ja, en Katja heeft zich met een oproep van net aangetrooien. Hier zit allemaal netjes met 1,5 meter uiteen. Katja, de wieveelste LVK-finale op Rie is dit voor dich? Want dat is een record volgens mij, hè? De 8e. En dat is een record voor een solist om zo druk achter elkaar in de finale te komen, toch? Het Finbar gezegd. Ja, dat hebben me door Finbar laten vertellen, ja. Vorig jaar stond ik gelijk met Wiel Vestjes en Ben Erkens en Gustav Jacobs. En daar mag ik nu alleen voorheen, dus dat is wel heel gaaf, ja. Ja, maar die grootheden wat ze doen hebben, ze hebben allemaal het LVK al een keer gewonnen, hè? Of meerdere keren, hè? Zou ik het zien, hè? Oh, een droom, hè, Henk. Ja, toen hebben ze weer een liedje gemaakt samen met Patrick Jaspers. Wie is dat dit jaar gegaan? Wordt het moeilijk of wordt het gelijk duidelijk? We maken een lekkere wals? Ja, eigenlijk wel. We hadden een beetje 2 liedjes. En we hebben op een gegeven moment in maart eigenlijk al een keus gemaakt van toch voor de wals. En bewust geen corona, gewoon lekker schoenkelen samen. Want dat kent ze alleen, dat kent ze samen, dat kent ze met z'n tweeën, dat kent ze met 400 man, dat kent ze met 10.000 man. We pakken eens onder de arm, dat dacht ik gewoon allemaal toe, pak ik onder de arm. En we gaan lekker samen schoenkelen. Ja, ik pak me ook onder de arm hier met iedereen hier op dit enorme podium in de muziekgieterij in Maastricht. Ik zie het. En ik ga hem aankondigen. Patrick Jaspers, dit schreef hem. Hier is liedje nummer 11. We breken de LVK-finale doormidden met Katja Hens en Zo Schoen om te zien. Uitkomend van Maastricht. Druk in het gras, de neus in de wind. Confetti dat dwarrelt, roetgeel getint. Een pruikje met lokken, je serpentin. En dan in een lach, zo schoon te zien. Wat hebben we veel weer van prinsen genoten, van nieuwe muziek. En we nu allemaal weer op een huis in creaties gegoten. Nog zoener en groeter dan aan de jaar. Ik zing, dans, hol al uit de kast. En beter dan dat, loop meer in de pas. Spring, hos, en het leeft niet alleen. Dus vier ik het leven zonder chagrijn. En zo wie het huurt, wat hier in de buurt. En dat met niet te beleven. Dus gewoon weer samen, wie zich dat huurt. Weer hebben de dag van ons leven. Vastenavond thuis, verrust medicijn. Geen pilken of smeersel, kunt dat tegenop. Het zit in een glas en het komt van alleen. En het hulp is bij alles snel bovenop. Ik zing, dans, hol al uit de kast. En beter dan dat, loop meer in de pas. Spring, hos, en het leeft niet alleen. Dus vier ik het leven zonder chagrijn. We zien wij dat lang van zorg en leed. Als wie een wonder genezen. Dus
ik schoenkel maar met mezelf. Oké. Katja Woordat, seizoen op de Zee, liedje nummer 11 in de finale van het LVK van 2021. We zijn over de helft, dames en heren. En we zijn dit zomaar over de helft van... Jongens, je zit echt te kort bijeen. Gewoon eens gaat Oeterijn zitten. Paul en Leo, Oeterijn. Ik ken het niet. Wat bleef? Dat is een beetje lastig, Henk. Want? Ja. Het bewegelen stond niet meer, dus ik durf er eigenlijk niet mee aan te komen. Als het heel erg koud wordt, moest denk ik de politie even bellen, of de ambulance. In beeld 2 Peruvanen, het dat volgens mij, met een irritante panfluit. Nou, irritant weet ik niet, maar ja, het zal je toch wel verbazen dat we als Peruvanen natuurlijk een schön dialect kan. Hè? Ja, dat je zo schoon heerlijk koud, maar ook dat je überhaupt door alle voorrondes en door alle juries bent gekomen. Ik moet het daarmee feliciteren. Dat verbaasde zich, maar we zijn op cursus geweest bij de nonnen in Nut. In Vught. In Vught, ja. En daar is mensen door die deze fluiten, dan had ze een probleem. Ja, is dat zo? Goed, Pablo en Lionel, en die noemen zich 1K samen als in het Herlse woord voor 1K. Ja, te moeilijk. Toen moest het eigenlijk zijn, dan snap ze het. We gaan kijken naar liedje nummer 12. 1K, oftewel Pablo en Lionel die vallen de choreo. En toen kent ze nog fluiten, uit heilen. Ze nog fluiten, dokken met op neer. Ook al is het vastelovend, ook al huis het nog zo geer. Maar kind ze nog fluiten, daar is ze nog log. En zolang ze fluiten, kind, ja, dat leert ze nog. Is die petschen in 19, is de wagen gebouwd. Veerdigem voor dat priester goor, weet de spastik vol zout. Zagen ze dat het toch moet weer, wat me dover verwacht. Dat me zo gaat vergeten kind, want zo weet ik gezag. Nog kind ze nog fluiten, daar kunnen we op neer. Ook al is het vastelovend, ook al huis het nog zo geer. Maar kind ze nog fluiten, daar had ze nog log. En zolang ze fluiten kind, ja, dat leert ze nog. Drunzen van de confetti-broes, serpentine gerdien. Nonnenvotten als vuurgerecht, zetig in de gans fien. Doch gewoon, dat is gek genoeg, stel dich niet zo aan. Denk aan als ze nog werken moest, huur nu waardig iets aan. Toch kind ze nog fluiten, daar kunnen we op neer. Ook al is het vastelovend, ook al huis het nog zo geer. Maar kind ze nog fluiten, daar had ze nog log. En zolang ze fluiten kind, ja, dat leert ze nog. Dus laat eens maar fluiten, daar kunnen we op neer. Want het is u vasteloven en dat vieren vier zo geer. Dus kind ze nog fluiten, daar is ze nog log. En zolang ze fluiten kind, ja, dat leert ze nog. En zolang ze fluiten kind, ja, dat leert ze nog. En zolang ze fluiten kind, ja, dat leert ze nog.
een keer zin in koffie, raar hè? Goed, dat waren Pablo en Lionel del Varro de Corio, de Kinsen of Fluiten, liedje nummer 12 in de finale van het LVK 2021. Ach, kijk nou, hè. We hebben het complete grote koor in beeld en toch op 1,5 meter afstand. Hallo Neer, wie gaat het dan? Ja goed, ik heb ze allemaal bij me, Henk. Ik zie het, ja. Ik kon echt niet alleen zitten. Dus het is hier bergengezellig. Bergengezellig en nerengezellig. Het grote koor. Weer in de finale van het LVK. Ik heb gehoord dat je hier altijd heel erg best doet op de choreografieën. Maar dat geeft ze met die bergen niet schaffen, denk ik, hè? Nee, ja, ze hebben wel het best gedaan, maar er zit weinig beweging in. Ja, ik zag hier niet zoals die jongens van ons. Ik zag hier en daar toch wel gaat bewegen. Wie leeft het in neer, het LVK? Het zal toch wel gaat rustiger zijn als andere jaren, denk ik, hè? Ja, weet je, we moeten ons allemaal aanpassen. En het feestgedruis wat we eerder haaien, andere jaren haaien, dat hebben we zeker nu niet. Maar we maken er het beste van, dus we hebben de Zoom hier op de achtergrond. De jongens zijn allemaal bios en proberen we er zomaar een feestje van te maken. Ja, u leert je het, de kleine cafékes-koers. En dat is ook een klein beetje een hert onder de riem voor al die klein en grote cafékes die het doen heel erg moeilijk hebben. En we weer allemaal van hopen dat we er vlot weer eens een keer naartoe kunnen om een glasje bier te drinken. We gaan naar finalist nummer 13 en dat is echt geen ongeluksgetal voor het grote koor. Geschreven door Bas Keltjes en door Dwayne Horbach. Uitkomend voor neer is hij de klein cafékes-koorts. Man, doet die lamboet! Ja, eindelijk! Kom, ja! Hey, vast! Ik heb de klein cafékes-koers, dokter maakt mij nooit meer beter. Want een paar vierkantje meter met mijn vriend, dat is genoeg. Ik kom op de cafékes-koers. Tot ik vroeg een rondje bel die klingen op een pit. Als paardjasgeld wordt ingeruild voor drank. En lampenkepjes, sliertjes, dijnen met de leedjes met. Dan weer ik altijd vast de lovensdrank. De schuwen schabeldingen zie je op aan. Dat zeg ik tegen ook even lekker aan. Ik heb de kleine cafékes-koers, dokter maakt niet nooit verbeteren. Want een paar vierkantje meter met mijn vriend, dat is genoeg. Ik heb de kleine cafékes-koers, dokter maakt niet nooit verbeteren. Ik hoef geen thermometer, dat vond ik kon ik nog. Die dag op de cafékes-koers. De schilderieken schudden aan de moer en veeltjes die verzoepen in het weer. En zo groeit het tempo en de warmte stijgen met het oor, dan krijg ik dat gevoel van binnen weer. De schuwen schabeldingen zie je op aan, dat zeg ik tegen ook even lekker aan. Ik heb de kleine cafékes-koers, dokter maakt niet nooit van beter, want een paar vierkantje meter met mijn vriend, dat is genoeg. Ik heb de kleine cafékes-koers, dokter maakt niet nooit van beter. Ik hoef geen thermometer, dat vond ik kon ik nog. Die dag op de cafékes-koers. Nog groter of heller! Benefitingstijd! Dat is voor het omrijden. Ik heb de kleine cafékes-koers, dokter maakt me nooit meer beter. Want een paar vierkantje meter met mijn vriend, dat is genoeg. Ik heb de kleine cafékes-koers, dokter maakt me nooit meer beter. Ik hoef geen thermometer, dat vond ik kon ik nog. 4 dagen op de cafékes-koers.
De Klein Café-Scores wordt het finalist nummer 13 in het LVK van 2021. Het grote koor natuurlijk. En we gaan een jonge dame. We rijden al over het feit dat er best wel een aantal debutanten in deze LVK-finale staan. En Claire is de ene van. Claire, welkom. Een echte Saailierse, geloof ik, hè? Hoi, ja, dat klopt. Een Saaile Renneke. Oh, Saaile Renneke heet dat. Hey, ja, wie vult het zo voor het eerst in die leven zo maar door te komen in de finale van het LVK? Ja, dat vult fantastisch. Ja, ik denk dat mijn reactie in de bekendmaking wel genoeg zag. Ik kon het niet geloven dat je altijd wel met mij. Het is inderdaad, het gaat minder als normaal, als wie het gewend is. Maar de spanningen zijn er zeker niet minder om. Ja, en ga je ook leven met tig op een podium gestangen, ergens in een kolkende zaal waar het zwijt van de moeren afleep. Maar het is nu eenmaal niet anders. Het LVK gaat door, ook met dit liedje geschreven door Tij Wessels, liedje nummer 14 en Claire. En kijk naar voren. Nog een jaar, toen stel ik al alles klaar. Weer een supergoed idee, dus we vliegen recht door zee. Daar klinkt feestmuziek goed in garage, ieder avond aan een stuk. Lieve God, bespaar ons zijn blamage, laat ons nog het morgen besettelijk. Oh mij, kijk naar voren, kijk naar voren. Op de i. Kijk naar voren, kijk naar voren. Breng de dag van vastelovend, iedere avond korter bij. Oh, al doet er nog een week. Neem een schip nog een keer. Want we weten allemaal, echte maskers zo te vol. Roemen slagers werd van alle kant, ligt me nog niet op een oor. Daar is zwijt van gekken langs de wijn, want die dromen onverschrokken door en door. Kijk naar voren, kijk naar voren, Gersen zie de lange vriend. Kijk naar voren, kijk naar voren. Blijft die lange fantasie. Zet de allerlaatste boontje kleuren en de puntjes op de i. Kijk naar voren, kijk naar voren. Breng de dag van vastelovend, iedere avond korter bij. Vul ze het van binnen kriebelen als het wachten weer gaat. Zet de oren al te giebelen. Wekken mooie jaren al te wiebelen. Kijk naar voren, kijk naar voren. Gersen zie de lange vriend. Kijk naar voren, kijk naar voren. Blijft in eigen fantasie. Zet de allerlaatste boontje kleuren en de puntjes op de i. Kijk naar voren, kijk naar voren. Breng de dag van vastelovend, iedere avond overdovend, fel belovend, korter bij.
komend voor Else wordt dat Claire en Kiek naar voren liedje nummer 14. En de prachtige Bertha Paulussen Bijker trofee, dat mocht ene keer, ene dag in het jaar mocht hij bij mij staan. En dat is tijdens de finale van het LVK. En Joep Verbucht, ik zit hem door in mijn oog gestaan, die held hem met argusuig in de gaten. Want hij wil natuurlijk niet toch het aankomen met het prachtige beeldje. En we hebben ook met argusuig kik naar de Bertha Paulussen Bijker. Dat is volgens mij Luc Volders van de Klomp. Luc, hier zijn we weer. Luc. Oh jee. AliExpress. Luc. Luc. Hallo. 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 We gaan met Luc. Ja, we worden vastlopen. Hey Bram, kom maar. Bram B. Goed. Dit gaat een... Luc, wie gaat het met dich? Wilt Gans Limburg weten? Ja, ik ga nog altijd vooruit. Dus de LVK-finale wordt juist gaat te vroeg gekomen. Maar ja, volgend jaar dan... ik heb de fysiotherapeut gevraagd. Ik zeg, luister, volgend jaar wil ik weer op de bundzone aan. En dan zei het van, jullie gaan we gaan werken zitten. Dat is een groot streven, want vorig jaar zoals toen hier in de muziekgieterij bij alle voorrondjes netjes op het balkon. Ja, maar hij heeft nooit gedacht dat ze dit jaar in de finale zou staan van het LVK 2021. Was ze nu, pot voor 3 dubbeltjes, toch maar weer chics thuis. We gaan naar de prachtige clip kijken, naar Dig en de mannen van de Klomp. Want de Klomp heeft bedacht dat ze een klompgroet kent brengen. En dat is coronaproof. Liedje geschreven natuurlijk door Luc zelf samen met Gustijne. Liedje nummer 15, de Klompgroet van de Klomp. Goedenavond. Vrijwilliger met Rutte samen om de tafel gaan. En de nu meneer van Groeten van de Klompen zeur te slaan. Het is toch een gedons met een 1,5 meter. De lui die weten echt niet meer wie of dat het moet. Geen handjes, geen geknoevel meer. Een elleboog wordt beter, maar dat is 60 centimeter en dat is veel te kort. In Limburg wordt nu een jaar nu diepberg ingelood. Op 1,5 meter brengt de Klomp de nieuwe groet. Dus bukkig met de voetjes tegeneen. Een kupjes 1,5 meter hoed erheen. Die oplossing heeft veel te lang gedoe. De voetjes willen tegeneen gezocht. Wie is het, ja, wie geeft het nog, wie is het nog met dit? Of is meneer Oostervee ons niet in het gezicht? De Klompgroet, die moest de goed onthouden. Ik heb geen wat, al best nog zo erg verkouden. En de dingen toch die als gegoed te doen. Ik heb beweging en het humor, jong, dat deed de minst maar goed. In plaats van handjes de kusjes geven en geknoeven, bedacht de Klomp een uniek begroetingsritueel. Je suis dat met een elleboog we flink langs een geschroevel. De groet der zich de Klompendag is echt sensationeel. Verwilliger is het eerste met het voetje sjoerekins. En zelfs de specialisten zijn het al over eens. Dus bukkig met de voetjes tegeneen. Kupjes 1,5 meter hoed erheen. Die oplossing heeft veel te lang gedoe. De voetjes worden tegeneen gezocht. Wie is het, ja, wie geeft er nog, wie is er nog met dit? Of is meneer Oostervee ons weer in het gezicht? De Klompgroet, die moest de goed onthouden. De kind ging wat al best en ons zo erg verkouden. En de ding is toch wie als je goed te doen. Ik heb beweging en het humor, jong, dat deed de minst maar goed. Want wat hebben we gesnapt? Nou, lichamelijk contact. Wie is er nog met dit? Of is meneer Oostervee ons weer in het gezicht? De Klompgroet, die moest de goed onthouden. De kind ging wat al best en nog zo erg verkouden. En beding is toch wie als je goed te doen. Ik heb beweging en het humor, jong, dat deed de minst maar goed. Ik heb beweging en het humor, jong, dat deed de minst maar goed.
Ja, de Klompgroet wordt het leedje nummer 15 in de LVK-finale natuurlijk van de Klomp. Uitkomend voor Meersje. En we gaan eens kijken. Oh, weer zin in Veulen. Moet ik dich nu boos toespreken? Want er staat een Michel kort achter dich volgens mij. Of is dat een neppe? Ja. Hallo, ben ik verstaanbaar? Ja, dat was goed verstaanbaar. Maar ik vroeg achter dich de mama te stuiten. Is dat nep of is dat erg? Nee, dat is hartstikke net, maar toch, zo is hij toch wel een beetje bij mee. Dus dat vind ik helemaal prima. Ja, je zit in de finale van het LVK met Veulen. Wie vult het? Ja, eigenlijk is het Veulen, hoor. Maar de vasteloven die Veulen, dat moet de Veulen. En inderdaad, het vult hier ontzettend goed. Het vult heel erg goed. Je hebt een liedje gemaakt over garen op de klos. Ben je goed in breien of in naaien of in borduren? Of waar komt dat vanaf? Ah, misschien ben ik in heel veel dingen goed, maar ik haal het wel een beetje van warmte en van de gezelligheid. En een lekkere warme sjaal en een goede muts op als je buiten de vastelovend viert. Dat is altijd goed verpast. Dus mensen die goed kunnen breien, nog een lekker sjaal voor me hebben of een muts, die mogen allemaal bij meekomen en ik zal het lekker dragen. Lekker warm. Ik zal nooit maar Veulen zeggen. Ik zal vanaf nu altijd nog Veulen zeggen. Dat heb je toen bij geleerd. Dankjewel. We gaan kijken naar liedje nummer 16. Ze nummen zich goed samen met z'n tweeën. En hun liedje, dat is geschreven door David Jansen, Stef Klassens. Dat het garen op de klos. We trekken er tot op het eind, dus laat ons maar beginnen. Van voren gaan we eens op het rood, 3 minuten zinnen. Er is geen twijfel of het wel gezellig wordt. We vieren het leven en komen niks tekort. Met de kamerui, dan is er hier een moord. Vieren vastelovend, samen op de straat. Met iets lekkers in de test, een muts en een sjaal. En zingen alle liedjes in ons eigen moedertaal. Wat je hebt gegeven, dat krijg je terug. Die mooie momenten, vergeten niet vlug. Alle halve jaren, 4 uur gebreid. Maar kunt het jaren opgelost, dat is geheim het feit. Het ganse jaar was verloren als een klos. We zien de weg lopen, jaren op een klos. Hey, dit is van ons. Hier kunt garen op het klos. Rijd er niet omheen, maak het er recht op af. Een ermen met z'n allen en geef het nooit meer af. Het is hem van te houden, dit gevoel dat geeft kracht. Plezier van het leven, dat naar ons lacht. Wat je hebt gegeven, dat krijg je terug. Die mooie momenten, vergeten niet vlug. Alle halve jaren, 4 uur gebreid. Maar kunt de garen opgelost, dat is geheim het feit. Het ganse jaar was verloren als een klos. We zien de weg lopen, garen op een klos. Hey, dit is van ons. Hier kunt garen op een klos. We maken een flinke tour en halen lekker terug. Laten niet meer zien de steek, dan gaan we zeker vlug. En bij de en we zien het bekos. Laat het maar vieren, dan kunt er garen op een klos. Alle halve jaren, 4 uur gebreid. Dan kunt er garen op een klos, dat is geheim het feit. Het ganse jaar was verloren als een klos. We zien de weg komen. Alle halve jaren, 4 uur gebreid. Dan kunt er garen op een klos, dat is geheim het feit. Het ganse jaar was verloren als een klos. We zien de weg lopen, jaren op een klos.
Ja, zeker. Uit Vuilen komen ze goed zat en garen op de klos, leedje nummer 16. En wat is het tot nu toe al een prachtige finale van het LVK 2021. Niet met een hoop volk hier gewoon in de studio, maar toch prachtige Limburgse muziek die we aan u kennen laten horen. En ook hij zit alleen, hij heeft ook goed geluisterd om net mijn opmerking van de Ongeral. Och, hij is er ook bij. Andy en Roy. Hey, je hebt een rock ballad heb je gekozen, hè? Past dat bij je, rock ballads? Nou goed, kijk, we hebben normaal gesproken door het jaar, of met vastelovende feestmuziek. Door het jaar heen maakt we ook een beetje poppyachtige muziek. En we dachten, ja, het is natuurlijk wel een heel ander jaar dan anders. Dus we kiezen er bewust voor om een ode aan de vastelovend te brengen en in ieder geval een luie hart om erin te steken. Ja, je vraagt ook aan de lui om de vastelovend vast te houden, om dat in die hecht te houden, om het gevoel niet te verliezen, hè? Ja, klopt. En ik moet zeggen, met alle foto's zoals op Facebook voorbij is komen, alle livestreams die zien, heb ik het vertrouwen erin dat het zeker goed gekomen. Dus daar zijn we heel erg trots op. Dat gaat zeker gebeuren. En ik vind het fijn dat Roy er toch bij hoort. Andy en Roy gaan we echt kijken naar de clip van het liedje Houd Vastelovend Vast, finalist nummer 17. Geschreven door Frans Hermans, uitkomend voor Valkenberg. Wees maar niet bang dat het ooit verdwijnt. Het zit bij ons in het bloed. Maak dich niet druk dat het anders wordt. Dit is echt niet vergoed. Weer neem ik het afstand, een pas op de plaats en met een beetje geluk. Dan duurt het niet lang, weer kijken vooruit en komen dan weer keihard terug. Lig vastelovend vast in diegene. O vastelovend vaste breek elk jaar. En is het hoe die druimen nooit verdwenen. Dan komt ook weer de spas. Houd vastelovend vast. Ooit wordt het weer zo wie het immer was. We zullen zingen, ook zonder publiek, want het lied is toch niet los. Dus luister het liedje en vul met ons met. Voor het wits is het weer begons. Het is weer stop, leeg met een ander jump. Weer gewoon van rood nog heel nog groen. Dus even wachten totdat het weer kind. En dan wordt alles weer gebeurd. Leef vastelovend vast in diegene. Oh, vastelovend vaste week elk jaar. En is het hoe die druimen nooit verdwenen. Dan komt ook weer de spas.
Finalist nummer 17 en houdt vastelovend vast van Annie en Roy. Hij zegt die beeldjes in van al die vastelovensevenementen die dit jaar niet doorgaan. Dat maakt dat een klein beetje pijn in het hart. Maar er is een remedie voor. U kent namelijk knoevelen als ze dat zo willen. En dat is Quinn zien remedie volgens mij. Ik wil niet zien Quinn van Duo Christel en Quinn al in vol ornaat in beeld zitten. Dag Quinn. Oh, Quinn heeft hem nog volgens mij op de mute staan. Ik weet het niet, Quinn. Misschien of moest ze toch nog... Unmute. Ja, unmute. Unmute, de hap. In Groot Venlos unmuten. Quinn, waar was toen 11 jaar geleden op de dag van vandaag? Ja, het is inderdaad precies 11 jaar geleden. Toen was de finale een tour in de Starlift-hallen. Met de overwinning van vandaag. Ja. Precies 11 jaar geleden. Denk ze naar de Dug and Truck? Want toen hebben ze nog 2 keer het LVK gewonnen, dus... Ja, maar dat moment was magisch. Dat was een ontzettende rollercoaster. Want in dit tijd had ze natuurlijk nog gar niet zoveel social media. Dus we hadden gar niet in de gaten wie succesvol het liedje ondertussen al geworden was. En ja, tijdens de finale was het een complete door knallen de ganse zaal. Het was fantastisch. Het wordt een geweldige finale trouwens. Het wordt een geweldige finale met heel veel goede liedjes. Ja. Het wordt niet alleen vandaag wat er uitsprong, maar er worden heel veel toppers die nu nog altijd gezongen werden. Geldt ook voor vandaag. Maar over vandaag hebben we het vandaag niet. We hebben vandaag over knoevelen. Och, en Christel is er ook bij. Hallo Christel. Ja, we zoeken net bij Annie en Roy, maar natuurlijk moest Christje ook even in beeld zeker. komen. Dikke knoevel voor Christel van hier. Hoe in ieder geval uit deze lege studio. Hier zijn de mensen nog met z'n tweeën. Ik ga hem aankondigen. Ja. Euge inzending voor het LVK 2021. Ze staan gelukkig weer in de finale. Duo Christel en Quinn. Finalist nummer 8. Die hebben natuurlijk geschreven door Quinn Warmerdam zelf. Hier is knoevelen. Ik kan niet wachten op de heerlijke tijd van de spas, want we zien nu onderhand wel uitgerust. Het buurt het stiet dat ik zeg ik en houd me gens vast. En dat ik dicht in vasteloven zijn nuutje kast. Niks fijners dan de vasteloven, die hadden ons nog heel even in. En ik wacht op dat ik dit weer zeggen kan. Kom, zet die masker aan. Dus lekker knoevelen, op vastelovens liedje schoentelen. Wie blinkers bleuien wedel van op de vastelovend is. Dus gooi die rennen nou weer lekker los, al was het nog een beetje moeite kost. We voelen ons weer helemaal top, kom maar op. Ik blijf verlangen naar de heerlijke tijd van de lach. Orenlang stonden wij dan samen in geheugen. En in de Rijn de laatste uurtjes al drop is bedacht. De dobbelden nog even samen buurt gebeurd. Nog heel ik alleen nog maar denken aan de openingszee. En ik wacht op dat ik dit weer zeggen kan. Kom, zet die masker aan. En laat ons even lekker knoevelen. Op vastelovens liedje schoentelen. Die blinkers bleuien wedel van op de vastelovend is. Dus gooi die remmen maar weer lekker los. Ook als het nog een beetje moeite kost. We voelen ons weer helemaal top. Kom maar op.
Ja, zeker. Knoevelen, dat doen we weer samen met Christel en doen we samen met Quinn. En Quinn Warmerdam schreef het liedje en het wordt finalist nummer 18. Nog maar 2 te gaan in deze hele spannende finale van het LVK. Nog niet stemmen, hè? Gaan we dadelijk doen. We gaan het samen aftellen. Ik ga kijken naar een van de schrijvers van een van de grootste vastelovenzits van de afgelopen jaar. Roger, wie komt er daar eerst nog over die 4e plek in het LVK van vorig jaar met dat prachtige nummer? Ja, die vraag hebben ze al een paar keer gesteld en dat wordt lastig. Maar het wordt een geweldig seizoen met Jan van Kep en dat nummer is nooit meer af. Ja, ik heb het over het liedje Vergeet niet te leven. Zeg me even bij hem zinnig achter die linkeroor of in de rechteroor voor dich. Ja, Jan en Roger die hebben een teamsmeeting met mij. En Julie, hoe ik het liedje met geschreven heb, zit hier vuur in de woonkamer. Op 1,5 meter? Op 6 meter. Dus dat is ook in orde. Ja. Goed geregeld. We gaan kijken naar uw clip. Volgens mij heb je heel veel plezier gehad met het op te nemen in ieder geval door het ganse dorp. En ik denk dat heel veel u ook al van die opnames genoten hebben. Helaas moeten we allemaal binnen blijven zitten, maar we kunnen wel genieten van uw clip finalist, dames en heren, nummer 19. En de eindelijste voor deze avond. Rempetemp en laat mij huren. Stond voor de kas, pak mijn jas, het liep wel gisteren. De geur van spas, de plakt eraan vast, een jaar vlieg snel voorbij. Elk pintje dat het een verhaal dat mij zet, hoe ik moet zien. Elk zinnetje is raak, een verhaal dat mij smaakt, daar moet ik heen. Alsof de tijd heeft stilgestaan. Laat mij huren, vullen, proeven, wat was de avond is. Ik heb dat goed gevoel, het ganse jaar gemis. De uurtjes in een goed begin, ik dans mij door de straat. De eerste zin, ik zet hem in, nog net gaat uit de maat. Elk stukje dat klinkt als de straat moet mij zingen, die moet ik zien. Alsof de tijd werd stilgestaan. Laat mij huren, vullen, proeven, wat was de avond is. Ik heb dat goed gevoel, het ganse jaar gemis. Laat mij huren, wat overkomen is. Laat me vullen, wat voor verloren is. Laat mij weten, maak ik desnoods wies. Wat vast te loven is. Laat mij huren, vullen, proeven, wat vast te loven is. Ik heb dat goed gevoel, het ganse jaar gemis. Laat mij huren, wat overdorven is. Laat mij vullen, wat wel beloven is. Laat mij weten, maak ik desnoods wie.
Ja, dit hij Bertha Paulussen moeten zien, 45 jaar geleden, wie ze bedacht dat een LVK zo kon plaatsvinden. Hij is dit nu had kunnen voorstellen dat dit fantastisch evenement zo chic zou worden, dat het zo uit de klauwen zou lopen. Gans Limburg zit voor de televisie en ik zie een jonge dame zitten met een groot glas bier en ik weet wie dat smaakt verder prima. Tamara Konings van Prüfma, het hupst in de bro wel een klein beetje biedig, hè? Ja, we hebben hem hier toch uitgeprint maar op toffel gezet. Want ja, als zus gezien dan moeten we broerke er toch ook even bij hebben. Ja, leert er zich een beetje goed uitknippen? Jawel. Hey, je schreef je eigen liedjes, je doet ook veel covers. Wat is nu het leukste? Die eigen liedjes of covers spelen? Ja, toch die eigen liedjes. Ja, die covers doen we ook met heel veel plezier. Vooral omdat we vinden dat er heel veel mooie Limburgse muziek is. En we vinden dat tof om dat in een Prüfma-jasje te steken. Maar als je dan een eigen liedje kunt maken en je kunt eraan meedoen aan het LVK, ja, dan dat is het mooiste wat er is. Ja, als muziekprogrammamaker ken ik dat van harte ondersteunen. En ik hoop ook dat alle lui in Limburg vooral heel veel gooie Limburgse eigen muziek maken. Uitkomend voor IJsselstein is hij broer en zus Konings, ze schreven het ook zelf, de allerlaatste finalist, liedje nummer 20. Uitkomend voor IJsselstein, zei ik net al. Nu het is gewoon van Prüfma. Wat de vastelovend maakt, zoals wij willen. Het verschil wat ik wil, maakt het leuk.
Want geduurd bent de dagen toch verrukt. Ja, zeker. En dat moest ze met zo'n oude Volkswagen. Dat moet af en toe eens aangeduwd worden. Finalist nummer 20 wordt dat uit IJsselstein. Proef maar. Ja, Stef en Tamara Konings die mochten als allerlaatste. En dan ja, wordt normaal die zaal nu kolkend. En ja, het enige wat nu een klein beetje kolkt, dat zijn de 20 finalisten uit de finale van het LVK. Jongens, wat wordt het voor een finale, deze LVK-finale? Duimke, morgen is het een goede finale wordt. Duimke, omlieg is het een slechte finale wordt. Oh. Katja, op morgen van omlieg. Oh ja, dat doen we morgen. Ja, gelukkig. Dadelijk krijg je er weer kal van. Iedereen de doemoenbak en dan Katja neer. Het wordt een goede finale. Goed, en dan gewoon nu uw achterbannen aan het werk. De mensen die uw leedje leuk vinden, die mogen nu op u gewoon stemmen. Toch nog heel even uitleggen de steminfo. Je mag sms'en naar sms nummer 4004. En sms dan LVK 02 als je liedje 2 het leukste vond. Of LVK 12 als je 12 het leukste vond. Of LVK spatie 20. Dus vergeet die spatie niet, die ik net wel vergoot. LVK spatie 20. Maar gelukkig stuitte die onderaan een beeldje wel gebeurd goed uitgelachen. Nog een keer sms naar 404 LVK spatie en dan het nummer van uw artiest 404. Oh, 4004. Ik zeg het iedere keer verkeerd. Maar ja, die artiesten hebben al zoveel reclame gemaakt. Nog één keer sms, LVK, spatie 01, bijvoorbeeld naar sms-nummer 4004. Oh. Hey, zullen we weer samen aftellen, artiesten? Is dat een goed idee? Ja, we kennen nog niet weer, dus moet je even met de vingers maar even aftellen. Ik zeg dadelijk 11 en dan ga je met 10, 9, 8, 7, 6 buur. Als we bij 0 zijn, openen we de stemlijnen. Dat komt er, houd u vast. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ja! En de stembussen, dames en heren, die zijn geopend. Je kent vanaf nu stemmen op uw LVK-favoriet. Stem bijvoorbeeld LVK spatie 01 naar 4004. Nou, gelukkig dat de jongeren in beeld staat, want dat is veel gemakkelijker dan mijn hakkelige uitleg. Excuses daarvoor. We gaan even een boertje doen. Misschien krijgen we wat te drinken hier in deze prachtige muziekgieterij. Tot zo! Ja, druk bij het allergrootste jaarlijks terugkerende liedjesfestijn, ik denk van gans West-Europa. Het 45e LVK, de finale, hier vanuit de muziekgieterij in Maastricht. De kandidaten die zitten allemaal hun nagel af te bieten. Dat er sommigen nog een sms'en zijn. Heb je nog niet ge-sms? Jongens. Je mag maar één keer sms'en, dames en heren. En ik heb is het spannend? Kunnen we dat laten zien wie de spanning is? Zijn er nagelbijters onder de finalisten? Ja, ik zie dat Firenze zet alle nagel en hij zit erop op de plekken net. En Zoes zit geen nagel meer. En ik zie dat Luc zich lekker gedrunkt, hij blijft relaxed. Luc van Hoornervel, van de Klomp natuurlijk, met de klompendans die ze hebben bedacht, met de vatjes tegen elkaar. Die twee mannen in de film kan je zich wel eens de batsen mogen sharen, moet ik nog even zeggen van de regie. En de regie probeert mij ook te verleiden tot het zeggen van het woord complicatie. Ik ga het woord complicatie vandaag niet noemen, want we gaan dadelijk kijken naar de compilatie. Toch nog een keer uitleggen wie ze kan stemmen. Ik heb het me goed in de oren geknuipt. SMS, LVK, spatie. En het nummer van die voorkeur, bijvoorbeeld 06, naar sms-nummer 4004. En hier is er dan niet de complicatie, maar de compilatie. Liedje nummer 1, rap erachteraan uit Hulsberg. Liedje nummer 2, Paaf, Alaaf, uit Zusteren. En ik zeg Paaf, Alaaf, de vogelaaf, het is weer vastelovend. We plukken het gelukken op een zakje, gaan we terug vanavond. Jo, ik zeg Paaf, Alaaf, de vogelaaf, het is weer vastelovend. We klakken met de hakken en we gaan er een pakken vannacht. Liedje nummer 3, Uitschelpen, van onger tot boven. Van onger tot boven, veel weer vastelovend. Wie hierin beklijft en het geluk wordt verspreid. Raak je niet goed gedorst, nooit doet
Liedje nummer 4, Ongerijn uit Kessel. We zijn samen Ongerijn. Vier het goed, vier het klein. Geef door en hoor je nieren. Ik wil vast een avond vieren. Vier het goed, vier het klein. We zijn samen Ongerijn. Liedje nummer 5, De Gijs uit de Fles uit Lemmerich. Zo komt de Gijs uit de fles. Weer zijn weer door, weer zijn weer terug. De Gijs uit de fles. Al tradities nu gelukt. Weer gaan los, los, los. Het kent toch niks zo wauw. Weer gaan los, los, los. Zelfde woord, nu je taal. Liedje nummer 6 uit Arendsgenoot, Zo is de best. Zo is de beste, het beste. En u was vaak veel niet te twisten. Weer was de lovend wie dat wie niet past. Dat geeft gegarandeerd de meisjes pas. Liedje nummer 7 uit Boksum, De Verkeerde Verkleidje. Het was de verkeerde verkleidje. Met een pracht belevenis. Wie ze dik treintjes bezit u, ik zit mis. Het was de verkeerde verkleidje. Maar de blik was een genot. Liedje nummer 8, Vastenavond is uit Grubbevors. Want vastenavond is veel meer als met confetti smieten. Veel meer als het verlangen, een verken te hangen. En langer door als verstandig is. Liedje nummer 9, Straks op als woensdag uit Gulpen. We vieren vanavond weer volle partij. Al vergeten voor 4 dagen lang een klein detail. Want straks op als woensdag weer Liedje nummer 10, Dorst is beter met Frun uit Halen. Want dorst is beter met Frun. Sorry, maar ik vind het zo zin. Om net te verkopen is het dat nog niet lopen. Dorst is beter met Frun. Liedje nummer 11, uit Maastricht, Zo Schoen, te zien. Ik zing, dans, hol uit de kast. En beter dan dat, loop meer in de pas. Spring, hos, en het leeft niet alleen. Dus vier ik het leven zonder chagrin. Liedje nummer 12, Door Kensen of Fluiten, uit Herle. Door Kensen of Fluiten, daar komt het op neer. Ook al is het vastelovend, ook al huis het nog zo geer. Met Kensen of Fluiten, daar is ze nog log. Liedje nummer 13, De Kleinke Fekenskoorts uit Neer. Ik heb de Kleinke Fekenskoorts, dokter maak ik moet verbeteren. Want mijn pa werkt aan je netter, met die vriend dat is genoeg. Ik heb de Kleinke Fekenskoorts, dokter maak ik moet verbeteren. Ik hoef geen thermometer, dat vond ik kon ik nog. Die dag op Kleinke Fekenskoorts. Liedje nummer 14, Kiek naar voren uit Else. Kiek naar voren, kiek naar voren. Jij zitten op je drie. Kiek naar voren, kiek naar voren. Blijf zien aan je fantasie. Zet de allerlaatste boontje kleuren en de puntjes op de i. Liedje nummer 15, uit Meersje, De Klompgroet. Wie is het, ja, wie geeft er nog, wie is er nog met dich? Of is meneer Oostervee ons niet in het gezicht? De klompgroet, die moest de goed onthouden. Ik heb geen wat, al is er nog zo erg verkouden. Liedje nummer 16, Garen op een klos uit Veulen. Alle halve garen, 4 minuten breed. Maar komt de garen op een klos, dat is geheim het feit. Het grootste jaar was verloren als een klos. We zien de weg lopen, garen op een klos. Liedje nummer 17, Houd vastelovend vast uit Valkenberg. Ik vastelovend vast in die genen. Oh, vastelovend vast de week elk jaar. Liedje nummer 18, uit Venlo, Knoevelen. Kom, zet die masker aan en laat ons even lekker knoevelen. Wat vastelovend liedje schoempelen, die blinkers brengen heen. Door vanaf de vastelovend is.
Liedje nummer 19, Laat mich huren uit Oersbeek. Laat mich huren, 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 wat was de avond is. Ik heb dat goed gevoel, het ganse jaar mis. En liedje nummer 20, uit IJsselstein, Nooit gewoon. Laat vast de oven nooit, gewoon zal zien. Het verschil wat wil maakt leven minder zil. Laat vast de oven nooit, gewoon zal zien. Ja, dat worden alle finalisten van de 45e finale van het LVK. De finale van het jaar 2021. Ik vroeg me toch af, ik zie al die schermpjes hier de hele tijd, al die bij de artiesten kijken toe in de woonkamer. Fiorenze de Worst als derde aan de beurt, dat is een van de allereerste. Wat duizen? Kijken ze naar de nummers of zitten ze te appen met die kennissen? Wat duizen ze onder zo'n finale? Nu onder de finale zelf heb ik vooral... Hallo? Ja, ik hoor dich. Kom maar gewoon door, jazeker. Ah, tof, sorry. Ik heb eigenlijk heel op het scherm metgekeken en met een schuin oog naar de tv waar oma aan het kijken is. Dus ik heb ze wel allemaal gezien. Maar is er druk appverkeer onder artiesten tijdens zo'n finale? Ja, onder de artiesten durf ik niet te zeggen, want ik ben vooral eigenlijk bezig met de naasten eigenlijk te appen en dergelijke. Maar ik denk dat we allemaal vooral aan het genieten zijn van dit moment. Oké, Fiorenze zit te genieten. Ik vraag me af wie dat in Halen is. Wie is het in Halen zo gans alleen op de Fiasbank bij dicht, bij Hondervel? Unmute? Ja. Bert, ja. Eenzaam, Henk, eenzaam. Maar we stonden dus er doorheen, jong. Ja, ik vind ook dat ze een beetje eenzaam uitzuus, Bert. Ja, dat klopt wel. Achter me zit een opa. En aan de zijkant, hier met de jongens, die zijn er ook allemaal. Maar hier zijn ze allemaal. Oh, daar zijn ze toch. Zeker. Even zwijgen, de jongens van Hondervel en natuurlijk ook Netteke uit de Madammekoer, die heb ik ook gezien. Rezi zit ook in het kleedje. Dat is een hartstikke zieke toevoeging. Je kent nog steeds stemmen, dames en heren. Stem door een sms'je te sturen naar sms-nummer 4004. En doe dan sms'en LVK, spatie en het nummer van de artiest van uw voorkeur, bijvoorbeeld LVK, spatie 08 of LVK, spatie 19. Dat kent je allemaal, dat mocht je nog allemaal doen. En dat kan nog altijd gebeuren. Waar heb je een wereldartiest, dames en heren? Waar heb je eigenlijk een wereldartiest georganiseerd voor de pauze op te vullen tijdens deze LVK-finale? Het is de man die in Nederland de allergrootste vastelovendshits aller tien scoorde. Hij zit al 80.000 jaar in het vak. Hij wordt een paar weken geleden jurig, vierde er een crew aan jaar. En we hebben Tom Doesborg op de Gooie Man afgestuurd. Ja Henk, we gaan wel even terug in de tijd eigenlijk. Het is nu maandag 25 januari, zo'n kleine 2 weken geleden. Het is tegen een ongeveer 's middags, dus nog voor de avondklok. En we gaan hier even de studio binnen in Meersen van Pebble Music. En daar is Frans Teunis aan het werk, dus hij is altijd aan het werk. Hallo! Lang zal hij leven, lang zal hij leven, lang zal hij leven in de glorie. Ik ben eigenlijk altijd muzikant geweest. Ja, van kinds af aan, van 4 jaar. Met dat zat me al in de genen vroeger, die heb ik van mijn vader zalig gekregen. De neus van pap, hè? Ja, daar ben ik altijd nog immer groets op. Mijn vader, die was er bij een militair korps ging, bij de luchtmachtkapel. Dat was toen nog in mijn periode, toen ik 17 was. Toen hebben we daar ook op gesolliciteerd en ik was onder de hoofdwacht op de Vriethof. En mijn vader, die was politieagent, die zat er tegenover. En die kost die hoegen allemaal, want er zat er alleen maar hoegen aan de hoofdwacht. En had er dan geregeld met meneer Baten, dat vergeet ik nooit meer. Deze is zo'n basgitarist geweest van Ronnie Baten van de Sharons. En dat had er geregeld dat ik daar op sollicitaties in gesprek was gewoon rapporten metnemen. En toen koos ik eigenlijk, hij had dat dan geregeld, koos ik naar de benemming geloot dat korps, naar de luchtmachtkapel.
En toen zag mijn moeder, Shell, dat kan ze schoon zelf nog niet touw maken. Wel zie je hem dan naartoe schikken naar de luchtmachtkapel. En mijn moeder die had me dat zo tegengemaakt. Ja, er was zijn eigen schoon pot en een nummer op allemaal. Daar bij beneden. Weet je wat, ik blijf lekker in mijn street, daar kan ik over een armen niet op. En toen was mijn vader eigenlijk wel een beetje giftig. Schenk onderin en de nachtgraven! Veel zien moet toch beginnen, maar is dat is een fan. Veel gewoon nu achterin, wie in de motor, heel die melodie, die begint zich aan in die. Kom op, veel goede droom, ik rum ze om. En zijn on Dat is wel mooi, dat was een hele mooie tijd toen. En ja, ik ben daar wel bijzonder trots op. Eigenlijk, de lui in Limburg hebben ervoor gezorgd. Ja, Schenk en de Gang, de nachtgraven. Ja, de lui in Limburg. Het is van oorsprong een Sloveens nummer, hè? Ja, wie hadden het ook weer, Tom? Die geval hebben we er toen opgezocht. Ja, nou iets van kom er eens naar onderen, kom eens de trap af met te spelen, maar dan op het Sloveens. Ik durf dat niet goed te spreken. In het Duits waren het... Dat was eigenlijk Slavko... Slavko Aufsenik. Ja, dat had het gemaakt. Dat had het toen Joofse Spieloen zijn. Ja. We zitten hier aan tisch. Und wollen fröhlich zijn. Ja, en de Aufsenik, de Slavko, die had een beroemd orkest, hè, de originale Oberkreiner in Slovenië. We kunnen misschien even, ik moet van de microfoon, even op YouTube hebben we de originele opname gevonden uit Slovenië van Schenk en de Gang. Kijk even kort mee. Najdanes vedo, da dobre volje smo, kjer Štajerc je doma, ni obraza kislega. Daj Max, daj še navi, naj pije kdor želi, zato tega se igra za Štajerca. Det var vrež, enostavno. Ko vredi, kar dol se usedi, te pa ti ko vredi, daj Max točkaj, vina še navi, saj je šele 3, počakaj, da se zdani. Beelden van Slavko Aufsenik en zijn originale Oberkreiner ergens bij een heel gezellig partijcongres, volgens mij in Ljubljana in Slovenië, denken we dan maar. Ja, dit waren eigenlijk in 1995 de knaller met Vastelovend in Maastricht. En het jaar daarna ontplofte dit, hè? Ja, dat is eigenlijk in oktober. En toen was Leib Meesen, die werden toen nog omroep. Ik had het cassettebandje van de kastelein in Gulpen gekregen. En toen kwam dat binnen in de hitparades. En Leib Meesen deed dat voor me bij, want we zaten toen in Mallorca in oktober, einde oktober. En toen zei Tunis, ik heb nieuws. Er is binnengekomen de megatop 50 of 100 op nummer 30. Ik zeg, mensen dat doen? Maar joh, zit er geweldig, ja. En ja, die gaat beschreven voor de bitcoin op de botel. En toen hebben we naar de vastelovend gedaan. En wat bleek toen? Tot in Groesbeek, daar was een platenwinkel Edemeer. En die kwam bij de platenmaatschappij of de platenwinkel in Maastricht, bij Theo Hensenpeter, kwam die 300 singeltjes kopen. En 3 dagen later kwam er weer terug en die bestelde me. Ik was daar blij mee. En Fred heeft toen geproduceerd. Ja, dus is wel een goede hit. Ja. En daar ben ik bijzonder trots op, toch? Ja, maar dat had ze in de tijd natuurlijk nog niet dat ze zelf videoclips maakten. De Omroep Limburg televisie bestond nog niet, TV8 bestond nog niet. Nee. Want we hebben er voor 95, dus ging ze dicht naar de Tros, toch? Naar dat soort programma's. Losse schroeven, volle toeren. Ja, de volle tour, dat was de eindejaarshow. En Albert West, die presenteerde dat. En Albert, die had ik wel eens getroffen zo, in een land. En dan zat hij tegen me van...
we gaan dat doen. We gaan je naar de oude jaar. Er zal andere je makken bestaan voor alle grote zaten daar beginnen in de jaarshow. En het allermooiste, die kondigde dus al. En we stonden dus te wachten en het publiek zat aan die tribunes. En toen zag je de volgende artiesten, dat is niet Marco Borsato en niet Guus Meeuwis en niet BZN. En toen namen nog een paar artiesten op en zeiden, nee, zag je, die wat het langste in de hitparade hebben gestaan. De Nachtgraven. En toen pas, en toen kwam zingende gang. Ja, dat is geweldig. Ik huur die dan nu nog zeggen. Weet u wie het langst in de hitparade heeft gestaan in Nederland dit jaar, in 1995? Niet Guus Meeuwis, niet BZN, niet Marco Borsato. Nee, helemaal niet. Onze volgende gasten stonden het langst in de hitparade dit jaar. Schenk on the Gang, de Nachtgraven! Veel zien moet op de jen, maar dus dat is een fan. Veel rond nu achterin, wie je met mogen. U moet die melodie, die vergeet ze gar niet. Kom op, veel rond, dan droom ik hem ze om. Hey, zijn on the gang! Geweest. Het wordt een prachtig feest. Je moet die melodie, die vergeet ze gar niet. Kom op, weer goed, met droom ik hem ze om. En zijn nog één keer. Muziek is weer helemaal terug samen met de Nachtgraven. Dag Frans. Hallo Robert. Ik spreek het goed uit, de Nachtgraven. Schitterend. Nu zijn er natuurlijk ontzettend veel optredens bijgekomen en overal is het feest. Hè? Dat moet een inbreuk gedaan hebben op jullie privéleven. Ja, maar het is wel gezellig en leuk en we doen het graag dus. Nou, dat stralen jullie ook echt uit. Ja, je weet het hè, goede voornemens voor 1996 voor de Nachtgraven. Veel geluk en een goede gezondheid voor iedereen in ons Nederlands land. Nou, kom op, klap er eens even voor. Jawel. Veel geluk en gezondheid voor de Nachtgraven en voor ons allemaal natuurlijk. Lag het? Ja, zie ze met bubbelen. Ja. Ja, dat mag toch wel als je 75 bent. Dankjewel, ja. Hey Frans, een andere grote knaller was de Huifkar. Ja. Officieel. Ook setjesnummer geloof ik, ja? Echt waar. Ja, toch? Nee, ook een oud Joegoslavisch nummer. Of Joegoslavisch, ja. Ja. Maar dat heet, ach wat is het leven schoen, hè? Iedereen noemt dat de Huifkar. Ja, dat waren uit Kroatië. Ja, en wat het origineel heeft, dat Nera Nek.
Om je doet, ik zou het niet weten. Ik dacht nek en niks is na. Nek en niks is na. Ja, wie ken het dan nu nog? Die heeft dat toen opgezocht voor me geholpen. Ja, we waren een singer-songwriter of een popartiest uit Kroatië. Ja. Uit Zadar. Dat is een kustplaats. Tomaslav Ivčić. Ja, en dan moet ik tegen. Ja, nee, dat staat allemaal op internet. Professor en de muziekkunde gelukkig, ja. Zullen we even kijken op YouTube? Ja. Hij is jammer genoeg te vroeg gestorven bij een auto-ongeluk. Ja. Maar hij had al een aantal grote hits. Onder meer Neka Nex is na. Tomas Ivčić. Neka nek se zna, volio sam samo ja, a ti si se poigrala, za tebe je ljubav šala. Neka nek se zna. Dat toch? Dat is eigenlijk een puinhoop, Frans. Ja, dat weet ik niet, maar want het sneed ik mezelf in door. Maar we waren gebleven bij de huifkar, hè? Ja. Want ja, het maakt ook niet uit. Ik heb door Tsjechoslowakije van gemaakt. Nou, niet echt, Guus Smeets, hè? Guus heeft de tekst gemaakt, ja. Tekstschrijver. Ja, samen hebben we dat een beetje gedaan, dus wat dat betreft... Guus, dat wordt een geweldige... Die belden me en dan zeggen die guppen. En die hebben, wat is het leven, dit is de gimmick. En wat nu de tendens is nu op het ogenblik, al een paar man, dat jeugd van 18 tot en met 25, zal ik maar zeggen, dat die dat op hebben gepakt nu overal. Want overal, boer kom, die willen dat nummer als allereerste hebben. Dus niet zingen de gang. Maar wat is het leven. En die zeggen dan bijvoorbeeld, liedje van de Huifkeier. Die zeggen nooit van, wat is het leven, Sjoen. De Huifkeier, snap je? En ik heb al in de band, het was toevallig deze week gehoord, die gewoon nog een eindje doen, dan moest ik ook het gaan doen. En daar woonde een jong en als ik Thomas opdraaide met de broon, de kermen staan, dan haalde hij uit de boerderij, een echte Huifkeier. En dan reep erop en dan moest ik op die Huifkeier met mijn draadloze en die trok zo tussen de mensen door, zo langs de kerk. Je was helemaal niet laat van de Huifkeier, van dat liedje dan. Ja. En nu nog de jeugd hoor. En die gewoon allemaal die oude nummers, Pronto Giuseppe, wat is het leven schoen, langzaam gaat een dag voorbij. Die zien ze allemaal op een pakje. Het is alleen maar gunstig, dat hoort de jeugd. Ganse kleinetjes, ja, die hebben maar één liedje. Die ganse kleinetjes die gewoon, als ik op de 11e van de 11e moet opdraaien, en de meeste lui die pakken dat door en die gaan de kindertjes voor de televisie staan en zeggen, wat voor liedje moeten we draaien? En zeggen, die allemaal, zoer, roet, geel en groen. Nou, daar gaan we het dadelijk over hebben. Eerst even de Huifkar. Is goed. Volgens mij op de kasteeltuinen in Aarsen. Ja, klopt. Maar wel met een echt peert. Volgens mij. Ja, even kijken. Nee, dat is iets in de Huifkar. Oh, in de Huifkar. Oh, ja, dat weet ik nog. Ja, dat klopt, ja. Een Huifkar-tractor, zoveel van maken, kan voor het land van de Tsjechen en Slowaken. De Huifkar stopte, als de sterren straalden, en veer de kwijtspul uit de wagel holde. S'avonds rond het kampvuur, wat hebben weer gesprongen. De Tsjechoslowakiërs hebben ook nog met gezongen. Ach, wat is het leven schoon. Just wie de bohemers doen. Gans door Tsjechoslowakije in de Huifkar rond te rijden. Ach, wat is het leven schoon. Gans door Tsjechoslowakije in de Huifkar rond te rijden. Just wie de bohemers doen.
en het Tsjechisch eten. Ik heb gegeten, schoen roeit de matten met heel veel pataten. Paprika en umme, vers zonder groenten. En als dessert een koop met riegelaten. Slowakijse hutspot met een fris glas bier de neven. Samen in die huifka, wat warm ik dat te leven. Ach, wat is het leven schoon. Just biet de bohemers doen. Gans zo Tsjechoslowakije in de huifka rond te rijden. Ach, wat is het leven schoon. Gans zo Tsjechoslowakije in de huifka rond te rijden. Just biet de bohemers doen. Ach, wat is het leven schoon. Just biet de bohemers doen. Gans zo Tsjechoslowakije in de huifka rond te rijden. Ach, wat is het leven schoon. Gans zo Tsjechoslowakije in de huifka rond te rijden. Just biet de bohemers doen. Gans zo Tsjechoslowakije in de huifka rond te rijden. Ach, wat is het leven schoon. Kijk Frans, roet, geel een beetje en groen. Ja. Nou, wat toch ook in de knaller? Ja, dat is zeker. Dat is de kleur van de vastelavond. Dat moet ik verbergen, dat mogen we niet zien. Guus Mees heeft toen die tekst geschreven, samen met mij. En Guus was eigenlijk toch heel bijzonder groeid op, trots op, tot dat zo'n ding is geweest. En dan moest je voorstellen, we hadden alleen maar op cassettebandjes, stond dat nummer. Hè. En eigenlijk het is ontstaan in de Hanerhof. In Geleen? We moesten daar optreden, Guus en ik. En Guus was voor mij. En toen kondigde de presentator Guus af en mij aan. En Guus komt zo door de gedenk lopen en zegt: Guus, dan moesten een keer een liedje maken, rood, geel en groen. Oh, goed zo tegen. Dus de week daarna belde hij me op en zei: ik heb een liedje, rood, geel en groen. Dan zei: wat gaan we dan met doen? Ik zeg: ja, ik denk zo voor een zin, checken voor de LVK nu. En ik zei: ja, dat vinden we wel leuk. En dan had ze Hans Kengen, die was duo met Guus. En ik erbij zeg: dan heet er V eigenlijk, schreef er onder de naam rood, Kengen geel en Guus groen. Ik geloof, als hij dit doet, je gewoon kan er niet in de verhuren, en verzwiegen. Nee, echt goed hoor. Terwijl dat een grote hit is geworden. Hele grote hit. Eigenlijk, als ik eerder moet zien, een van de, niet in Nederland, zal ik maar zeggen, maar in Limburg eigenlijk grotere hit geweest als Schengen de Gang. Ja, dus dan hoeft ze niet het LVK te winnen om een grote hit te scoren. Nee, absoluut niet. Ja. Ik bedoel, de mensen maken een hit dat doen. Ja, maar ergens is het toch ook wel een beetje een jurymisser? Of zullen we het een beetje in het midden laten? Nou, ik denk dat het een gevoel is van de mensen. Als je in de jury zou zitten en ik moest me dan verplaatsen in een liedje, dat moest ze dan doen. Wat al moeilijk is. Wat al heel lastig is, want die huren is 265, bij wijze van spreken. Ja, en dan kan je me eens voorstellen, als ze nu 3 bakken hebben en ze leggen mijn liedje in de C-bak. En dan komen weer andere liedjes, wat de jury zegt, ja, die hebben wat meer inhoud. Rood, geel, groen is makkelijk gezocht, ik noem maar ja. Qua tekst. Qua tekst, ja. Ja, snap je. En dit zou wel eens tot de jury de neven zit. Want ik heb er pas geleden metgemaakt met de Cup. En ikzelf, heb ik Maastricht Vastelavondsliedje gewonnen. Proficiat. Dankjewel. En terwijl de jury, de vakjury, daar stond er voor op de 5e plaats qua punten. En door de stemmen zien we er maar 1 geworden. Ja. Snap je? Je hoeft niet altijd de smaak van een jury te zien. En het is natuurlijk nog lastiger. Maastricht had misschien 15 liedjes, maar LVK had 265 en Zucker staan 19 van de hoed. Maar het is gewoon, de melodie is gewoon een oerworm, kunnen we dat niet zeggen? Ja, ik denk om simpel. De melodie
En het begint zo, rood, geel en groen is de kleur van wat. En als de tekst weet, gewoon nog eens een keer druiven. En dan stelt de tekst eigenlijk heel weinig voor. Ja. Dan is het gevoel wat ze brengt. En toevallig had ik met Katje daarover gisteravond. Ik had haar gefeliciteerd en succes gewenst op dat en was zo aan het filosoferen. En dus, toen had ik zo'n paar zinnetjes gemaakt voor. Dan zit ze zo tegen me, dat ga ik even doen, Teunis. Snap ze? Ja, ik weet het niet meer hoe met de kop wat ik had gezegd, maar ik heb het doorgeschikt. Ding in de Buma. Och nee, Tom. Als ik zeg aan de gangen, heb ik een nieuw gaasmachine van kunnen kopen, een nieuw gordijnen. Ik zeg dat altijd tegen de mensen. Dat moet ze niet verdoen, snap je? We gaan kijken naar rood, geel en groen. Ja, dat komen we in de wel. sfeer. Blijf toch, alle kindertjes staan nu dadelijk voor de televisie, let maar op. En ik wil ik huren. Rood, geel en groen is de kleur van vastelavond. Rood, geel en groen is de kleur van carnaval. Lol en plezier van de morgen tot de avond. Rood, geel en groen, zuist er nu weer overal. Rood, geel en groen is de kleur van vastelavond. Rood, geel en groen is de kleur van carnaval. Lol en plezier van de morgen tot de avond. Rood, geel en groen, zuist er nu weer overal. En steek die handjes boven de kop en klappen. Hoe is het rood, geel, groen? En ik denk dat ik mijn zorg nu vanzelf weer vergeet. Want het is weer tijd om te gaan stappen. En ik hoef niet lang te zoeken door zijn cafés bij de vleen. Hoe ik weer een pilsje in gaan hapen. De ganse buurt die is verzeerd, er is weer wat te doen. De vlaggen hangen boven alle deuren. De zussen dan de lui, daar ik bestemming in de loop. En wat niet goed wil, dat zien weer die kleuren. En jongens, zet dat over. En rood, geel en groen is de kleur van vastelavond. Rood, geel en groen is de kleur van carnaval. Lol en plezier van de morgen tot de avond. Rood, geel en groen, zuist er nu weer overal. Rood, geel en groen is de kleur van vastelavond. Rood, geel en groen is de kleur van carnaval. En lol en plezier van de morgen tot de avond. Rood, geel en groen, zuist er nu weer overal. Hey! En waar zijn die handjes? Van Eerste tot den Venlo en van Sittard tot den Mook. Ja, in Maastricht en nog weer in Suzanne. Daar hing een sfeer die kindstukruif een jaar of beter hoog. De vlag die hing weer goed in alle straten. De ganse buurt die is verzeerd, er is weer wat te doen. De vlaggen hangen boven alle deuren. En de zussen dan de lui, daar hing bestemming in de loop. En wat niet opvalt, dat zien weer die kleuren. En Limburg gaat over. En rood, geel en groen is de kleur van vastelavond. Rood, geel en groen is de kleur van carnaval. En lol en plezier van de morgen tot de avond. Rood, geel en groen, zuist er nu weer overal. Rood, geel en groen is de kleur van vastelavond. Rood, geel en groen is de kleur van carnaval. Lol en plezier van de morgen tot de avond. Rood, geel en groen, zuist er nu weer overal. En wat heb ik hier? Rood, geel en groen is de kleur van vastelavond. Rood, geel en groen is de kleur van carnaval. Lol en plezier van de morgen tot de avond. Rood, geel en groen, zuist er nu weer overal. Rood, geel en groen is de kleur van carnaval. Hey! Is everybody happy? Rood, geel, groen, dankjewel. Wie vult dat 74 eigenlijk? Ja, hetzelfde als gisteren uit de 74 Tom. Ja. Kijk, qua leeftijd maakt dat niet veel uit. Ik bedoel, ja, iedereen die al weet, die krijgt dat, wie moet ik zeggen, van die kleine dingen, maar 60 en lastig op.
toen ik 40 was, toen sprong ik goed te bedden. Ik kon er meteen in de loog, kon ik de rolluiken opdoen, bij wijze van spreken. Maar dat jij nu niet meer. Oh ja, iedereen zit als ze 3 keer per nacht met de roet om te plassen. Nee, dat valt mee. Ja, dat heb ik een goede tip voor. Want als je drinkt veel water in de oven door, ja. Als je alleen zit, of van die dingen ze drank, de ongelengde limonade, dan zeggen ze, ja, dan krijg je energiedrank, noemen ze dat. Ja. Maar ja, dat zal er zo niet veel. Dat flesje kost maar 19 euro staan bij de supermarkt. Dan ben dat ringig. Maar als ik gewoon plassen, vutteren op bed ga, sporadisch stond ik dan niet meer op voor een uur, 7 smeurs, 6, 7 uur. Oké. En verder, conditioneel, ben je toch ook nog top of niet? Wie? Conditioneel. Ja, de sukkels met de knieën. En ik heb vroeger gevoetbald, ja, slijtage. Ik heb geval achter de meisjes aangelopen, de flauwekul. Maar ja, dat deed iedereen. Als ze 75 en dan mag ze nog blijven zien tot ze lichamelijk aan de binnenkant nog gezond is. Ja. Dat is het allerbelangrijkste. Nou, zullen we afspreken dan gewoon volhouden? Ja, zo voor zeggen gewoon nu naar de 76. Ja, dat is goed. Want ik moet nog wel, want ik heb boekingen op stond tot 2023. Dus ja. toch, on de gang. On de gang blijven, dus goeie remedie. Frans, proficiat. Dankjewel, joh. Kom ik eerst niet alleen. En die alle lui ook, bedankt. Ja. Goed zo. Ja, druk bij de finale van het LVK 2021. Kreeg je niet genoeg voor Frans Teunis? Loester dan even naar de podcast die Sjoerd Duikers maakte op l1.nl/podcast. Onderal voor Frans Teunis aan het woord over zijn roemruchte carrière. Maar we hebben het niet over Frans Teunis vandaag. We hebben het over de finale van het LVK. En ik zie een 20 zenuwachtige artiesten zitten. Well, ja, toch, zenuwachtig. Dit is volgens mij allemaal al gebeurd. Je bent toch wel redelijk relaxed. Doe maar moeilijk als je er goede zin hebt. Doe maar lekker zo slechte zin hebt, artiesten. Even checken. Ja, Katja had ook te doen. Ja, doe maar moe. Gelukkig. Ze hebben er nog zin in. Iedereen heeft volgens mij inmiddels zijn stem gestuurd. Dan gaan we weer aftellen, dames en heren artiesten. We gaan aftellen van 11 weer naar 0. En op 0 sluiten we de lijnen. 11 hoeven we niet te doen, maar we beginnen allemaal samen bij 10. Is dat een goed idee? Dat is een goed idee. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3... 2, 1, 0. En de stemcomputer, daar wordt nu een flinke klap opgegeven. Het is gedaan. Het is beslist, dames en heren. Alle stemmen zijn binnen. Dank je wel voor het stemmen op Eugenartiest. Dank je wel voor het stemmen op het allerleukste vastelovensliedje van Limburg voor dit rare seizoen. Je zou nog met kunnen twitteren of met kunnen, wat kennen we allemaal, Instagrammen, Facebooken, weet ik veel wat. Gebruik dan de hashtag LVK 2021. We gaan naar de reclame en de jury zit te tellen. Wat is dit spannend? De stichting LVK die zitten in een teamsvergadering en het zwijt parelt die voorzitter Joep Verbug op de kop, want het is super spannend. Ja, volgens mij hebben ze nog niet alle stemmen binnen of is het nog niet allemaal geteld of zijn er dingen heel kort bij elkaar, dus ze willen het heel goed natellen nog een keer. Daarom gaan we weer nog een keer kijken naar de compilatie. Let op, je mag nimmer stemmen. Hier is de compilatie. Liedje nummer 1, rap erachteraan, Oet Hulsberg. Liedje nummer 2, Paaf, Alaaf, Oet Zusteren. En ik zeg Paaf, Alaaf, de vogelaaf, het is weer vastelovend. We plukken het gelukken op een zakje, gaan we terug vanavond. Jo, ik zeg Paaf, Alaaf, de vogelaaf, het is weer vastelovend. We klakken met de hakken en we gaan erin en pakken vannacht. Liedje nummer 3, Oet Gulpen, van Onger tot boven. Van Onger tot boven, veel weer vastelovend. Wie hierin begeleefd en het geluk wordt verspreid. Raak je niet goed gedorst, nooit doet je volle borst. Dat is nummer 1 in het geluksklassement. Liedje nummer 4, Ongerijn, Oet Kessel. We zijn samen Ongerijn. Vier het goed, vier het klein. Geef door en hoor je nieren. Ik wil vast een oven.
we zijn samen onderijn. Beetje nummer 5. De Gijs uit de fles uit Lemmerich. Zo komt de Gijs uit de fles. Weer zijn weer door, weer zijn weer terug. De Gijs uit de fles. Al traditie is nu gelukt. Weer gaan los, los, los. Het kent toch niks zo wauw. Weer gaan los, los, los. Zelfde woord, nu je taal. Liedje nummer 6 uit Arendsgenoud. Zo is de best. Zo is de beste, het beste. En over Zwaakveld niet te twisten. Wie was de lovend wie dat bin ik pas. Dat geeft gegarandeerd de meisjes pas. Liedje nummer 7 uit Boksum. De verkeerde verkleedje. Het was de verkeerde verkleedje. Met een pracht belevenis. Wie ze dik treintjes mis. Ik zit mis. Het was de verkeerde verkleedje. Maar de blik was een genot. Liedje nummer 8. Vastenavond is uit Grubbevors. Want vastenavond is veel meer als met confetti smieten. Veel meer als het verlangen, een werken te hangen. En langer door een as verstandig is. Liedje nummer 9. Straks op as woensdag uit Gulpen. Ja, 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 ja. We vieren vanavond weer volle partij. Ja, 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 ja. Al vergeten we 4 dagen lang één klein detail. Want straks op as woensdag klinkt ai, ja, ja, ja. Liedje nummer 10. Dorst is beter met frun uit Halen. Dorst is beter met vriend. Sorry, maar ik vind het zo zin. Om net te verkopen is het dat nog niet lopen. Dorst, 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 dorst is beter met vriend. Liedje nummer 11. Uit Maastricht. Zo schoen te zien. Ik zing, dans, hol uit de kast. En beter dan dat, loop meer in de pas. Spring, hos, en het leeft niet alleen. Dus vier ik het leven zonder chagrijn. Liedje nummer 12. Door Kensen of Fleuten uit Herlen. Door Kensen of Fleuten, daar komt het op neer. Ook al is het vastelovend, ook al huis het nog zo geer. Met Kensen of Fleuten, daar is ze nog log. Liedje nummer 13. De Kleinke Fekenskoorts uit Neer. Ik heb de kleine weekjes voor, dokter maar ik moet verbeteren. Want een paar weken meter met die vriend, dat is genoeg. Ik heb de kleine weekjes voor, dokter maar ik moet verbeteren. Ik hoef geen thermometer, dat vond ik kon ik nog. Die dag op kleine weekjes voor. Liedje nummer 14. Kiek naar voren uit Elsen. Kijk naar voren, kijk naar voren. Jersen zitten op je vriend. Kijk naar voren, kijk naar voren. Blijf zien aan je fantasie. Zet de allerlaatste boontje kleuren en de puntjes op de i. Liedje nummer 15. Uit Meersje. De Klompgroet. Wie is het, ja, wie geeft er nog, wie is er nog met dich? Wat is meneer, ons te veel ons niet in het gezicht. De grondgoed, die moest de goed onthouden. Ik heb geen wat, al best er nog zo erg verkouden. Liedje nummer 16. Garen op een klos uit Veulen. Alle halve jaren, 4 uur gebreid. Maar komt de garen op een klos, dat is geheim het feit. Het ganse jaar was verloren als een klos. We zien de weg lopen, garen op een klos. Liedje nummer 17. Houd vastelovend vast uit Valkenberg. Leef vastelovend vast in die genen. Word vastelovend vast de week elk jaar. Liedje nummer 18. Uit Venlo Knoevelen. Kom, zet die masker aan en laat ons even lekker knoevelen. Wat vastelovend liedje schoentelen, die blinkers brengen weder vanaf de vastelovend is. Liedje nummer 19. Laat mij huren uit Oersbeek. Laat mij huren, huren, proeven, wat vastelovend is. Ik heb dat goed gevoel, het ganse jaar mis.
liedje nummer 20 uit IJsselstein, Nooit Gewoon. Het verschil wat wil maakt het leven minder zil. Loop vast erover nooit, gewoon zal zien. Ja, en wat is het spannend, dames en heren. In de telkamer echt klots het zweet tegen de moeren. Dus ja, het is echt, maar wat helemaal super spannend is natuurlijk bij onze artiesten. Jongens, wie vind je het nog spannend? Laat ik eens doen wat Gerard die doen. Waar zijn die handjes? Oh, want anders mogen we het nooit maar vragen hè, aan het publiek als je nu niet meer doet. Ik zie de handjes wel. Eens even kijken. Als immers kans heeft om het LVK dit jaar te winnen, is het wel degene wat met 3 liedjes erin zit. En dat is Dwayne Horbach. Dwayne, wat is het leefste liedje van die 3 waar ze met in de finale zit? Even denken. Ja, het leefste liedje van die 3, ja, ik denk toch wel Fiorenza. Oh, en niet in eigen liedje? Eigenlijk... Nee, eigenlijk niet. Misschien heel eerlijk. Maar het liedje van Fiorenza, dat heeft zo'n geschiedenis. En dat is geschreven in het ziektebed van opa en net al ver uitgebracht. En dat heeft zo'n verhaal gekregen, dat liedje, dat ik eigenlijk nog liever zou hebben dat hij zou winnen. Of in ieder geval ook zou eindigen dan een liedje van Springleven, of het grote koor. Daar ben ik heel eerlijk in. Dat is een eerlijke bekentenis van Dwayne, die inderdaad met 3 liedjes erin zit. Wat hij schreef ook met aan het liedje van Rondervel. Van het grote koor, dan moet ik het wel even goed zeggen. Henk, niet van die fouten maken. Goed zat, even kijken. Hebben we die ook gewoon een beeldje ergens? Goed zat? Wie is het met goed zat? Wie is het met de zenuwen van goed zat? Laat ik het dan zo maar even vragen. Oh, de stuit nog op mute. Dan moest ik even unmuten, zeggen ze in Limburg. Hallo? Ja, dat is het toch? Wie is het met de zenuwen? Ja, goed, klotsende oksels, maar voor de rest prima. Ik amuseer me helemaal prima met mijn eigen familie hier in de kamer. En super, ik heb genoten van de uitzending. Hey, en ja, in vuile leeftijd, hebben ze me net verteld. Hè, daar kennen ze echt wel goeie vastelovend vieren. Hè. Ook in van die mooie plekken in Limburg. Maar het zou toch het zijn om eens een keer het LVK naar vuile her te halen? Of wie zou ze daarover denken? Nou, zo'n klein plaatsje, zo'n groot LVK, dat zou toch het zijn of niet? Dat klopt. We hebben vorig jaar het bestuur van de LVK hier op Vuilen gehad. En ik denk dat zij kunnen beamen hoe gezellig het hier in het Vuilen is. En eigenlijk bedoel ik daarmee het hele gemeente Venray hier in Rooi, dat we hier ontzettend goed de vastelovend kunnen vieren. En zij hebben toen gruwelijk genoten. Ik denk dat Joep het wel kan beamen. Dus nou, ik zou de hele LVK van harte uitnodigen om nog een keer hier naar het Vuilen te komen. Want vastelovend die vuilen, moeten veulen, hè? Ja, veulen. Ik ga nooit maar veulen zeggen. Behalve als ik veulen bedoel, ik ga vanaf nu altijd nog veulen zeggen. Dankjewel. Ja, ik kreeg op mijn uurtje door dat het nog altijd spannend is. En dat wil dus zeggen dat de uitslag nog niet bekend is. Ja, dan gaan we nog even terug in de tijd. Het is zo'n jaar van waar we terugkijken op wat allemaal wordt. We gaan niet terugkijken naar het afgelopen jaar, wat toen allemaal wordt. Nee, we gaan terugkijken naar het LVK van 2013. Hoor je dat alweer? De Hopslokkers uit Zwamen organiseren de finale van het LVK 2013. Niet in eigen duit, maar wel in Remund in de Jo Gerritshal. Met het meis in het oog springende decor van alle voorgaande edities. Want als de wieken van de Zwamische regenboogmeulen gaan draaien, kan de finale van start met een echte boer uit Schandelen namens Velde en de Wuilens cowboy Jan Aerts. Ik ben geen boer, maar een cowboy. Met veel kuut, weer werkers en een vorm. En Hoendervel uit Halen is erbij. Net als de twee broertjes uit Panningen. Maar de finale van het LVK 2013 is vooral de comeback voor Venray. Dat jarenlang afwezig is op de LVK-finales en in één keer met 2 liedjes erin staat. Nemes had nog van hun gehuurd. Bjorn Poels en Mieke Jansen.
En August van Rooij doorgestruimd van hoe de TVK het tiener vastelovensleedjesconcours De Stappers. En natuurlijk niet te vergeten de altijd actuele op de Griekse crisis inspelende heerleneren Pavlos en Leonidas. Punten. Gewoon nou, en dat geeft de doorslag voor Leef Limburg Leef. Maar de zege gaat in 2013 naar Midden-Limburg. De jeugdvrienden Harold Knobe en Ron Roemen uit Montfort. La Bamba. Leef, Limburg Leef, de mannen uit Montfort, de mannen van de Uur van de Grauwer natuurlijk. La Bamba, die wonnen in 2013 aan het LVK. Weer gewoon binnenkort organiseren een super LVK. Dat kunt je gewoon zien op Vasteloven zaterdag natuurlijk hier op de enige echte Vasteloven van Limburg op L1 televisie. En we gaan dan beginnen vanaf het jaar 2001, dus de laatste 20 LVK's. Die gaan we allemaal nog eens een keer tegen elkaar laten uitkomen. Maar wat wordt ook alweer het LVK van 2000? Wem stond er toen ook alweer op nummer 1? In 2000 is die finale in de Rode Hal in Kerkrooij. 262 liedjes zijn ingestuurd en 19 daarvan belanden in de finale. De Bertha Paulussen trofee moet ingeleverd worden door de winnaars van 1999, de liedjesmakers Bert en Ursula Garnier, van het nummer Heb dich weer gevonden, gezongen door de toen nog onbekende Erwin en zijn meerkoor. Nog snel even de stuf wegblazen en een afscheidspunneke alsof Ursula aanvult dat Maastricht na 1999 voorlopig niet meer gaat winnen. Welkom bij de finale van het Limburgs Vastelovensleedjesconcours 2000. Het eerste in een no-eeuw, het eerste in een no-millennium. En dat millennium zal een groei voor de LVK betekenen qua omvang, maar ook de televisie gaat zich er steeds meer mee bemoeien met de finale en dat is in de Rode Hal al te merken. Voor het eerst op de bühne de Groot-Sittardse groep Cartouche die Tam Tam maakt. En natuurlijk een toerswedstrijd voor Ummel Never met de pincode slagen. En het zien de Noordaag van de Gelense klonenzanggroep Dik Betaald BV. Achter de tuba aan van Koos Snijders en Jo Deuzings. En de groep De Leste Oormoed Remung had in dit tijd succes met Door Jank mich Maria over het Mariabeeldje in Brunsum dat spontaan was van Beuken. Maar probeerde het heel op het LVK met het liedje Ik heb een schroefje los. Ik heb een schroefje los, wie zal dat nog verkennen? Het is niet te geloven wie ik niet verbinden. En Voor geen miljoen is natuurlijk van Gaston en Vreung uit Ulestroten, een liedje van Gaston Jacobs. Maar de meeste punten gewoon weer eens Novendo. Een bijzondere overwinning voor Frans Boermans, die een jaar daarvoor is gestorven en dus voor zijn duet nog een briljante tekst heeft aangeleverd aan componist Wim Roeven over het meisje Josephine. Het LVK 2000 startte het nieuwe millennium zonder bugs, maar wel met een overwinning voor Vendo. Ja, wat een prachtige nummer 1 wordt dat in het jaar 2000. Wiel Versjes samen met G. Denen en Josephine. De Bertha Paulussenbeker, daar zien we nog. Maar ik wil toch, we zogen hem net hier al even in de filmpje, nog een man noemen. Die het LVK ook met het groot gemaakt vanuit de omroep. En dat is natuurlijk Alf Poel, die samen met regisseur Mia Frederiks daar ook een heel groot media-evenement van wist te maken. Ja. Nog niet? Oké. Fijn dat we weer zo'n groot archief hebben. Terug naar het LVK van 1993.
De LVK-finale van 1993 in cultureel centrum De Haandert in Tegelen telt 13 finale liedjes en wordt live op de radio op Omroep Limburg uitgezonden met Alf Poel als presentator. We zijn bezig met een extra uitzending in verband met En de radioregie Mia midden op de bühne. Bekende en toen nog onbekende gezichten op het podium. Kastelein Frits Pelt uit Heerlen met het liedje Heem. En uit Neer, de kokenpankwekers met Huur ik een joekskapel, dan kreeg ik hoendervel. Moest misschien meer mee doen later. Voor de camera's had de buurmeester in 1993 nog niet echt oog. 2 microfoonstandaards weer verplaatst als het liedje Knuddel in de mouw uit Maastricht begint. Zodat die standaards midden in het shot komen te staan van de cameraman. Met carnaval maakt dat niets, daar is het knuddel in de mond. En hij de leraren van de basisschool uit Offenbeek, Ruiver, met het liedje Genne Storm hield ons tegen, geschreven door Wiel Rijvers en Ron Aspers. Kijk, heel links kumpen even in beeld. Hij achter de microfoon steunen met zijn groene jesje. En uit Blierik, uit de tijd dat ze er nog klonen trekken hadden en nog stoepen hadden. Stoepje op en stoepje af. Ook in de finale Ummerder Never uit Kerkro, dat de kuttelen van de hond opruimt. Annette Hansen uit Kessel, ze heet van de Nozel Genelas. Kom, zet die masker weer op en zet de zaak op de kop. Dat huurt toch zo met vastenavond. En Venrooy stijgt in de finale met de smartlap As ik o zie van Gianni van Vechel. Als ik o zie, och Alois, ik heb het in de gaten, het wil meer laten. Maar liedjesmaker Peter van den Akkerzaliger gaat in 1993 met de Bertha Paulussen trofee naar huis. Want zijn liedje, een late, stook met kop en shower, zoals ze in Tegelen zeggen, boven de rest uit. De toersoverwinning van Tegelen betekende de definitieve regionale doorbraak voor het zangduo Theo Sturme en Marijke Verhaag. Oftewel Thij en Marij. Ja, we worden er echt wel doorheen, dames en heren, door de pauzefilmpjes. Wat wordt het spannend, die achter de schermen, een druk gerend van links naar rechts. Joep Verbuk is net nog even gedept volgens mij om de zweet van de kop af te deppen. Weer terug. Want het gaat nu eindelijk gebeuren. We gaan de ontknuiping doen van de finale van het LVK. Een heel bijzonder finale, de finale van 2021. Daar kent Finmer van der Veen een gans boeken volgens mij wat hier allemaal gebeurd is. Maar we gaan naar de eerste jury. En de eerste jury, moet ik even uitleggen, dat is de vakjury. En de vakjury die hebben in december alle liedjes beoordeeld die ingestuurd zijn. Die hebben ook bepaald, we naar de halve finale ging. En die hebben uiteindelijk met hun puntjesstand, mogen die nu nog een keer meedoen. Ja. Ik ga hier en de eerste 5 die worden vrijgesteld. Dus dat gaan we nu ook met maken. Ja, we gaan gauw de stemmen bekendmaken, want ik denk dat iedereen erop zit te wachten. We hebben eindpunt, dat gaat naar Veulen Garen op de Klos. 2 punten gaan naar Limbricht, de Gijs uit de Fles. Van Cartouche, ja. 3 punten gaan naar Gulpen straks op als woensdag. Van Sprenglevend, ja. 4 punten gaan naar Noorden van Limburg, IJsselstein, Noords gewoon. Noords gewoon. 4 punten. Ja. 4 punten gaan naar Heerlen, daar kent ze nog fleuten. En 6 punten gaan naar Grubbevorst. Vastelovens is van Björn van Berkel. En 7 punten gaan naar Oorsbeek, Lot Meguren. En 8 punten gaan naar Kessel, naar Ongerijn. Even rustig aan, Joep, want het scorebord kent het niet. Ik ken die bij hoor. Nee, ja, let op de Ongerijn. Ja. Oké, was een beetje het publiek tussendoor. Hè. Ja, zeker. We waren bij 7 punten. En die gewoon... Nee. We hebben 8 punten al gehad en nu moeten ze naar 9 punten. En dan gaan we naar 9 punten, dan doen we dat rustig aan. En 9 punten gewoon naar Halen. Dorst is beter met Vrung van Hoondervel.
10 punten gewoon naar Knoevelen uit Venlo. Uit Neer komt het Gatenkoer en de Kleine Cafékoers en die kregen 11 punten. 12 punten gewoon naar Valkenberg, Hout, Vastelovens, Vas. 13 punten gewoon naar Gulpen, van Onger tot boven. Dan gaan we naar de top 3 van de vakjury. En 14 punten gewoon naar Meersen met de Klompgroet. 15 punten gewoon naar ietsjes erboven Meersen. Dan komen we in Susteren terecht met Pave Alaaf. En dan zakken we weer naar het zuiden, want de hoofdprijs van de vakjury gaat naar Maastricht, naar Katje Heijns met Zoesjoen te zien. Zo, dat is dus de uitslag van de vakjury. En dan kunnen we dus ook zien welke liedjes vrijgesteld worden. Eigenlijk, die stonden al als vanzelf in de finale. Want de top 4 van de vakjury, die gaat automatisch naar de finale. Zelfs al kregen ze 0 stemmen van het volk. Maar dat is natuurlijk niet gebeurd. Zullen we eens even kijken wat we in de top 4 hebben staan. We hebben op 4 staan Hout, Vastelovens, Vas. Op 4 hebben we staan Van Onger tot boven. Op 3 hebben we staan de Klomp met de Klompgroet. En op 2 hebben we staan Paaf Alaaf van Spik en Span. En Katja is op dit moment virtueel de winnaar van het LVK 2021. Maar ja, ze zeggen het altijd, er kan echt nog wel van alles gebeuren. Ik vind het echt super spannend. We gaan namelijk kijken, dat hebben we vanmiddag opgenomen in verband met corona. Dus je niet denken van, stond die nu een keer op een andere plaats. We gaan kijken naar de eerste caféjury. En die caféjury bestaat uit de LVK-finalisten, mensen die ooit in de finale van de LVK stonden. Die hebben vorige week al bij elkaar gezeten, die hebben vorige week hun stem al uitgebracht, gezongen, die clipjes gezien te hebben. En de woordvoerder van de LVK-finalistenjury is LVK-bestuurslid Erik Broens. Aan mij de taak om de punten voor te lezen van de oud-finalisten. De finalisten die wat ooit al een keer op dit prachtig podium hebben gestaan. Hier komen ze. 1 punt naar Ongerijn uit Kessel. 2 punten. Kiek naar Veuren uit Elslo. 3 punten. De Gijs uit de Fles uit Limbricht. 4 punten. De verkeerde verkleide uit Boksem. 5 punten. Noets gewoon uit IJsselstein. 6 punten. Rap drachteraan uit Hulsberg. 7 punten gaan naar Knoevelen uit Venlo. 8 punten gaan naar de Kleine Cafékoers uit Neer. 9 punten gaan naar Van Onger tot boven uit Gulpen. De 10 punten gaan naar Vastenavond is uit Grubbevors. Dan de 11 punten naar Zoesjoen te zien uit Maastricht. De 12 punten gaan naar Laat me horen uit Oorsbeek. Dan de 13 punten gaan naar Daar kind ze nog fluiten uit Heerlen. Dan de top 3 van de oud-finalisten. 14 punten naar Paaf Alaaf uit Susteren. 15 punten gaan naar Dors is beter met vriend uit Halen. En de 16 punten van de oud-finalisten gaat naar de Klompgroet uit Meersen. Dit waren de punten van de oud-finalisten. En dat worden Erik Broens namens de jury van de oud-finalisten. Toch Jelle van der Vroeg en Joep Verburg normaal op zijn notaris bieden. Hoe zitten, hè? De notaris kijkt ook via Teams met Jos Kremers, met Ron Aspers, met Erwin van Engelen. En die kijkt of het allemaal inderdaad eerlijk gebeurt. En tot nog toe hebben we geen signaal gekregen dat dat niet het geval zou zijn. We gaan kijken naar de top 4 van het LVK 2021 tot nu toe. Van onder tot boven staat op een 4e plaats. Op een 4e plaats. Dors is beter met Freun met 24 puntjes. Dan krijgen we met 27 puntjes Zoesjoen om te zien.
Dan kregen we met 29 puntje Paaf Alaaf. En dan kregen we met 1 puntje meer de Klompgroet, natuurlijk van de Klompgroet Meersen. Ik kan alleen maar zeggen dat het ongelooflijk kort bij elkaar zit allemaal. En dat er echt nog van alles kan gebeuren. En misschien gebeurt dat nu al. Misschien is wel die jury van LVK-gangers, zijn die wel doorslaggevend. Wem zal het zeggen? Elise van Wordragen, bestuurslid van de stichting LVK, mocht die puntje aan u voorlezen. Het werd spannend vanavond. De mensen die ik als jurygroep gewoon voorzetten, zijn de LVK-gangers. Mensen die normaal gesproken ieder jaar in een volle zaal staan, maar nou dus helaas ook toes voor de televisie zitten. En de punten zien als volgt. 1 punt naar de Geist uit de Fles uit Limburg. 2 punten naar Zo Wies de Bes uit Arendsgenhout. 3 punten gaan naar IJsselstein, nooit gewoon. 4 punten naar Rap erachteraan, uit Hulsberg. 5 punten gaan naar Garen op de Klos, uit Veulen. 6 punten gaan naar Houtvastelof het Vas in Valkenburg. 7 punten gaan naar Van Onger tot boven, uit Gulpen. 8 punten gaan naar de Verkeerdje Verkleidje uit Boksem. 9 punten gaan naar de Kleinkefekeskoers uit Neer. 10 punten gaan naar Dokkensten of Fluiten uit Heerlen. 11 punten gaan naar Laat mich huren uit Oorsbeek. En nu werd het spannend in de top. 12 punten gaan naar Zo schoon om te zien uit Maastricht. 13 punten gaan naar Knoevelen uit Venlo. En dan de laatste 3. 14 punten gaan naar de Klompgroet uit Meersen. En dan 15 punten gaan naar Dorst is beter met Vrung uit Halen. En de 16 punten van de LVK-gangers die gaan naar Paaf Alaaf uit Susteren. En dit waren de punten van de LVK-gangers. De punten van de LVK-gangers, voorgezeten door Elise van Wordragen. Goeiedag, wat stuit het allemaal kort bijeen? Ik ga even de top 5 nog voor u voorlezen. Knoevelen van Christel en Quinn op nummer 30. Dorst is beter met Freun van Hondervel, 39 puntje. Oog 39 puntje, Zoesjoen om te zien. De Klompgroet van de Klomp met 44 puntje en 1 puntje meer is er voor spik en span. Het is stuivertje wisselen. Joep, er zijn dan tot nu toe een ex-eco. Wat gebeurt er bij een echte ex-eco dadelijk op het eind? Als er een echte ex-eco is, dan kijken we naar het hoogste aantal wat die twee bij de vakjury hebben gekregen. Dus dan telt het oordeel van de vakjury. Kan zo maar gebeuren, dames en heren. Het zou toch wel eens zien. We gaan naar een LVK-jurylid, wat je misschien toen nog niet zo duidelijk hebt gezien. Dat is een van de nieuwelingen binnen de LVK-jury, binnen de LVK-bestuur. Er wordt wel eens af en toe gewisseld. En dat is Erwin van Engelen en hij is de voorzitter van de jury Vastelovenswereld. Lu uit de Vastelovenswereld. Ja, beste mensen, ik ga nu bekendmaken met de uitslag van de Vastelovensjury. Mensen die op een of andere manier actief zijn in de Vastelovens. En de uitslag ervan kan ik doen. 1 punt gaat naar Van Onger tot boven uit Gulpen. 2 punten gaan naar Kiek naar Veuren uit Elslo. 3 punten straks op Aschoonzig uit Gulpen. 4 punten gaan naar de Verkeerdje Verkleedje uit Boksem. 5 punten gaan naar Zo Wies de Bus uit Arendsgenhout. 6 punten gaan naar Hout Vastelovend Vas uit Valkenburg.
7 punten gaan naar de Kleinkevekeskoorts uit Neer. 8 punten gaan naar Zo Schoon om te zien uit Maastricht. 9 punten gaan naar Rap erachteraan uit Hulsberg. 10 punten gaan naar Noordsgewoon uit IJsselstein. En 11 punten gaan naar de Kloomgroet uit Meersen. En het wordt spannend, want de 12 punten gaan naar Pavelaaf uit Zusteren. 13 punten gaan naar Laat me Geuren uit Oorsbeek. 14 punten gaan naar Knoevelen uit Venlo. 15 punten gaan naar Dorkinse naar Fluiten uit Heerlen. En als laatste 16 punten. Doos is beter met vriend uit Halen. Dat waren de punten van de Vastelovenjury. Dat waren de punten van de Vastelovenjury en dat waren ook Erwin van Engelen. Ik kan niks anders zeggen dan, als ik die bovenste 3, er zitten maar 2 puntjes verschil tussen. En dan als ik wie haal dat er 4 en 5 achteraan komen, dan vrees ik dat het volk vandaag weer gaat beslissen. Ik vroeg me af, Jo van Spik en Span, wie zit toen nu als virtuele nummer 1 in die vel? Wie bent het aan? Ja, weet ik nu. Ja, het is niet goed van mijn hart, dat is hoe het zeker is. Maar. En heb je ook contact met Niek? Wie werkt dat? Zit je te appen of de teams? Nee, helemaal niks. Dat zien we daar wel. Nee, daar geloof ik echt helemaal niks van. Nee, ik heb wel van allerlei appjes en zo gehad, maar met Niek nee. Oh, lekker. Dat zien we normaal toch ook niet. Hij staat daar ergens aan, ik ben niet altijd. Dat klopt, toen blijft netjes op de bühne en Niek staat ergens op een tafel. Dat klopt. Precies, dus dat is nu ook zo. Dus, Oké. Maar dat is niet verschrikkelijk. Goed, we gaan naar nummer 5. Dat heet 4 keer 11 puntje. Dat is Knoevelen van Christel en Quinn. Dan komen we bij de nummer 4. Zo zoet om te zien, 44 puntje. 4 keer 11 puntje voor Dors is beter met Freun. De Klompgroet ook 4 keer 11 puntje. En dan Paaf Alaaf. 2 puntjes erboven met 57. Joep, is het ooit wel eens zo spannend geweest? Ja, nou, we hebben de laatste, volgens mij 4 jaar gezien dat elke keer het volk daadwerkelijk gaat beslissen. Dus het zit ontzaglijk door bij en ik stel voor dat we er snel met gaan beginnen. Nadat ik gezegd heb dat er weer heel veel stemmen zijn binnengekomen. Heb je een idee van een aantal? Ja, dat zit een kleine 24.000. Dat is heel erg veel. Dat is veel, dus hebben veel mensen gekeken. En ik ga ze niet langer in spanning gooien als ze dat goed vinden. Want dan gaan we beginnen met eindpunt. Dan ga je naar Boksem, naar de verkeerd verkleiden. 2 punten gaan naar Veulen, Garen op een klos. Ongerijn uit Kessel krijgt 3 punten. Rustig aan, Joep, want het scorebord loopt dadelijk vast. Dat zou heel vervelend zijn. Ik doe het in alle rust. Doe mogs. Ja, doe mogs. Het schuift nog allemaal. Doe mogs. Ik mag, oké, dan mag ik 4 punten gewoon geven aan Van Onger tot boven uit Gulpen. En 5 punten gewoon naar Neer, naar de Klein Cafékeskoorts. 6 punten gewoon naar Meersen, de Klompgroet. 7 punten gewoon naar Knoevelen uit Venlo. 8 punten gewoon naar Arendsgenhout, Zoebies de Bes. Hout Vastelovens vast, uit Valkenburg krijgt 9 punten. En 10 punten door Kinderen en Fluiten in Heerlen. Heel even wachten. Ja, is erbij. Dan rap erachteraan 11 punten uit Hulsberg. En dan wordt het langzamerhand spannend. Want 12 punten gewoon naar Pavelaaf uit Zusteren. 13 punten blijven hij in Maastricht zo schoon om te zien. En dan komen we tot de laatste 3 van de stemmen van het volk. En 14 punten gewoon naar Laat me Geuren uit Oorsbeek.
En nou kunt je het bijna ruimen. Ik wil net zeggen, nu, als ze goed hebben opgelet, dan kent ze nu een klein beetje metrekenen volgens mij. Metrekenen 15 punten, dames en heren, gewoon naar IJsselstein. Nu het gewoon. Oké. 16 punten gewoon naar Dorst is beter met Vrung naar Halen. Dan hebben we een winnaar van het LVK 2021. En de winnaar won al eens ooit, maar nu winnen ze weer het LVK met 2 puntjes verschil met de nummer 2. En dat is namelijk Halen, Hondervel. Ja, en dat is precies het laatste punt wat er over guft de winnaar aan. En dat is toch mooi dat het volk heeft beslist. Als het goed is, hebben we weer een verslaggever in Halen. Ja, moet gaan. Ja, sorry. Eens even kijken, zit het al in de uitzending? Oh. Hartstikke mijn kerel, man. Eens even kijken, Hondervel. Hoe wonen die Hondervellers? Links? Rechts? Kijk, nummer 23. Ja, ik zie ze al. Ze staan al boete. De mannen van Hondervel. Och, de steed die staat er al. Oh, jongens. Gefeliciteerd. Gefeliciteerd. Hey, confetti. Oh, de chaos. Ja. Laat even zien. Eerst je reactie. Ja, fantastisch. Mannen, we hebben het weer gedaan. Super, ik ben trots op het. Ja! Ongelooflijk, dat was echt niet meer verwacht. Maar die jongens zitten te kijken. En ik kreeg Pavel af, geen minder punten. En toen hadden we hem. Yes! Ja, dit voelt echt geweldig. Super. Even naar binnen, even kijken wie er binnen is. Maar zeker, kom binnen. Laat eens even zien. Kom in. Wow, heb je het LVK gekeken? Hier binnen. Hier rechts? Ja. Oh. Hier heb je gekeken. Ongelooflijk. Ja. Hey, loop er even gewoon zitten. Eens kijken. 1,5 meter of aan Ja, zeker. Ja. Dit is 1,5 meter. Ja, zeker. Hey, bizar. Ongelooflijk. Ja, dit is zo mooi. Ja, dit is gewoon een heel raar jaar. En dit hadden we niet meer verwacht, moet ik eerlijk zeggen. Ja. En dan gaat het nog lukken. En wat mag ik zeggen, dit is gewoon super tof. Maar jullie hebben voor de tweede keer gewonnen en een aantal keren al metgedaan. Ja. Is het hier op de bank dan spannender dan achter een bühne wachten op de punten? Ja, ik moet eerlijk zeggen dat ik dacht van wat zal de avond geven? En dat kan niks meer, maar ik moet zeggen, het hertje heeft wel behoorlijk geklopt. En bij die mannen van ons ook, dat is gewoon super tof. Dus winnen is gewoon mooi, hè? Normaal gesproken zit Henk Over hier met deze prijs, kun je even laten zien. Ja. Dit is de Bertha Paulussen Award. Is dit net zo zwaar als die van 2019? Nee, een stuk lichter. Ik heb dit toen met 1 hand gehuft, daar heb ik nog spierpijn van. Maar ik beloof hij is wel een stuk lichter. Ja? Hij is 1,5 meter. Ja. Dus kijk eens, zit 1,5 meter. Alsjeblieft. Ik moet eerlijk zeggen. Hartelijk gefeliciteerd. Hij had een keer tussen mijn vrouw en mij geslapen in 2019. En het gaat vanavond weer gebeuren. Dus, en we zitten er groot op. Super bedankt. Hey, als ze hebt gewonnen, hè? Ja. Die had natuurlijk een speech bij. Ja, dat is zo. Die heb ik veel bereid. Nou, ik wil zeggen, pak die moment. Mag ik wel een beetje muziek, of leeg hebben, sorry. Moest ze leeg hebben? Hoeveel? Ja, voor heb je op een blijtje? Ja. En dan heb ik de bril, geef me de bril even. We hebben de bril nodig, jongens. Nee, wacht, heb ik hier. Oei. Goeiedag, jongens. Nou. Ja, wacht. 42. Gaan we dit doen? Wie lang is dat? Nee, het is free kort. Oké. Dear Limburgers and the other LVK final watchers all over the world on L11 Alive television. Sorry, that was in English, but don't worry. Ik ga gewoon door in het Limburgsplat. Mensen, wat zijn wij groot dat het ons gegeven is om voor de tweede keer de Bertha Paulussen trofee te winnen. Dat is gewoon fantastisch. Ik hoor mezelf toch al. We hebben hem gewonnen in Maastricht in 2019. Dat was helemaal top. In een MEC met 7000 lui. Dit is het 45e LVK. En hopelijk gaat dit LVK de beug in als het enigste LVK zonder publiek. Ja, het was natuurlijk bijzonder, maar het is natuurlijk toch ook wat weer apart en vreemd. Wij van Hondervel hopen dat je toes aan de televisie echt genoten hebt, dat je een leuke avond gehad hebt. Dat vinden wij super belangrijk.
volgend jaar weer ergens in Limburg in een grote vierstand. Want dat was ons liedje van 2019. Dat zou super tof zijn. Ik wil even een paar lui bedanken. En dat is ten eerste Bas Keltjes. Bas, bedankt. Bas, daar begint het met de tekst. Bart Storke, super bedankt. Die maakt er de muziek van. Dan moet ik Joep Saver bedanken. Die combineert dat bijeen en maakt er een super liedje van. Dan hebben we Ruud en Imke voor de clip en de flyers, de flyerkaarten. En dan hoort nog wel natuurlijk, dan hebben we Ralf Bongaerts. Ralf, dat is de dieke met de bril. Of de bril met de dieke, de jong met de dieke bril. Roel Schreurs, dat is de Grootkind Kalle. Bert Verlier, dat is de webcamartiest van vanavond. Dan hebben we Ruud Poels, dat is de vredeshersteller tussen Hondervelde en het Grote Koer. Harry Tromp, dat is de lange van ons. Ik ga nog even door. Michel Gele, de geluidsman. Die kan heel goed nummer 9 draaien. Dat weet er zelf ook. 30 seconden. Ikzelf, zag de gek, Ed Geuyen. Ik ga nu heel snel. Alle kijkers van Noord, super bedankt. Die op ons gestumpt hebben, natuurlijk nog meer bedankt. En denk eraan mensen, dorst is beter met vriend! Hey, laatste vraag voordat we gaan afronden. Normaal gesproken, als het LVK wint, nou, dan ga je naar de Zoepkoel, naar de statie, kanon voor balkon, noem maar op. Ja. Wie gaat je dit in godsnaam vieren? Ja, zeg het me. Geef me een goede optie. Via Zoom, via Teams? Ja, we hebben dat vanavond via Teams gedaan en we zullen dat inderdaad via Teams doen. En dat is natuurlijk in dit raar jaar, het blijft raar en ja, we gaan het toch zo doen. Maar maakt het dan minder speciaal? Nee, het blijft bijzonder. Ja. Het is een super bijzonder jaar. Hè? Dus we zien wel de corona-winnaar. Dus het zal eeuwig in de beuk blijven staan, denk ik. Onvergetelijk, ja, nu al. Super. Goed, we gaan afronden. Bertha! Maak er het van. Zo is het. Gaan we zeker doen. Mensen, bedankt. Maak er een schone vaste loop van, ondanks alles. Ja, geweldig. Wie zegt dat huurt? Een echte onverwachte winnaar met een speech in de bunnentest. Hondervelde wint het LVK. En daarmee wint ook Bas Keltjes het LVK en ook Bart Storke. Want dat zijn de mannen die dat liedje maakten voor het LVK. Hebben we Hondervelde nog ergens op het scherm? Ik zocht dat man met die enorme zweetplekken onder de oksels. Wie is het Toby Dig? Oh, goed. Ja, er wordt geknikt en ik zie een hele blije spruit dat er even stuit. Net volgens mij een klein truin geleden omdat pap het LVK van 2021 heeft gewonnen. Proficiat. Allah heeft het. Dat was spannend. Wordt het spannend? Goh man, hè. Ik heb me al direct een hond via de buren gehaald en ik heb de kant op gegaan. Goed zo, als je er een hondje over breng hem even. Dan kunnen we toch, ondanks de avondklok, misschien nog een klein beetje bij elkaar groepen. Het LVK 2021, het corona-LVK, is gewonnen door Hondervelde. Die winnen door met voor de tweede keer in hun leven het LVK. Alle artiesten, dankjewel dat je erbij wordt. Dank dat je zo heel lang achter je webcam hebt gezeten. Ja, het scorebord, ja, dat zien we. Vijfde, laat me weer vierde seizoen om te zien op Maastricht. De Klomgroet, derde, Pavalaaf, zuster, tweede. En Dors is beter met Freun is de winnaar van het LVK 2021. Ik wil het nog heel erg attent maken op het Super LVK. Dat gaan we weer uitzenden vastelovend zaterdagavond. Natuurlijk ook hier op L1 televisie. Daar kunt je er nu al verstemmen. Gewoon naar l1.nl/Super LVK. Dan wist je het zich allemaal vanzelf. Ik wil iedereen bedanken die aan deze uitzending heeft meegewerkt. Ik wil iedereen van L1 bedanken die het mogelijk maakt dat we dit soort prachtige uitzendingen kunnen blijven maken. En dat geldt voor degene wat de koffieautomaat poetst, tot en met degene die aan de receptie zit, of op de administratie, of bij Human Resources, of mijn collega-redacteuren. Ik wil euch allemaal bedanken dat we weer zo'n fijne omroep zijn en dat we nog heel veel prachtige programma's mogen maken. Dames en heren, dit wordt de finale van het LVK 2021. Ik zeg hoi tegen u allemaal. Du moest het zelf eens proberen om een rundje te negeren. Als die kamer door stond en doe eigenlijk moest gaan. Dit was de loving, dus don't worry. Morgen vroeg zeg ik gewoon weer even sorry. Want dorst is beter met vriend. Sorry, maar ik vind het zo zin. Om dit te verkopen als de dag nog niet lopen. Dorst, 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 dorst is beter met vriend.
dus don't worry. Morgen vroeg zeg ik gewoon weer even sorry. Sorry, want dorst is beter met vriend. Sorry, maar ik vind het zo zin. Ook net de verkoop is de dag nog niet lopen. Dorst is beter met vriend. Mine schat die niet meer open repliek toen maar moeten slopen. En toen ik word uitgerust, zong ik door de brievenbus. De vaste lopen, dus don't worry. Morgen vroeg zeg ik gewoon weer even sorry. Sorry, want dorst is beter met vriend. Sorry, maar ik vind het zo zin. Om net te verkopen is de dag nog niet lopen. Dorst is beter met vriend. Ik heb voordat ik weer ging stappen van mijn vriend om op te knappen. Toen ontbijt op bed gehad, boete op de Wildermarkt. Het is vast te lopen, dus don't worry. Morgen vroeg zeg ik gewoon weer even sorry. Sorry, want dorst is beter met vriend. Sorry, maar ik vind het zo zin. Om net te verkopen is de tand op niet lopen. Dorst is beter met vriend. Ik heb hem toch maar erin gelaten, want ik had een goed idee. Nu heb ik hem opgesloten en ga zelf naar de café. Vandaag als ik dan thuis kom, ach, knuif mich maar gerust. Zing ik helver en mens door de brievenbus. Ach, het is vast te loving, dus don't worry. Morgen vroeg zeg ik gewoon weer even sorry. Sorry, want dorst is beter met vriend. Sorry, mijn vriend zo zin. Om net te koken is dat ik nog weer dorst is beter met vriend. Sorry, mijn vriend zo zin. Om net te koken is dat ik nog weer dorst. Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Brandbier, New Energy Systems, Mobiliteitswereld, Jan Linders, Wheeler en Airco Direct.